Yo, Yo. Errol. Haha. Ah, We waren even aan het kutten, maar het kwam goed. ja. Hoe is het nou? Oh. Oh, je Hey. bent gewoon Nederlands? Ja, Jij? het is een Nederlander, ja. Dat is een maatje van Oh, ons. gelukkig. Oh, ik was al bang dat hij Zweed was. Ah. Even kijken. Waar zijn jullie dan? Somalië, toch? Ik ben bij die kerk, jongens. Sorry, jij bent bij de kerk. Kan je mij een link sturen daarvan? Op WhatsApp of zo? Fran, waar ben je dan? Je was bij de kerk, zei je, hè? Ja. Ik doe nu even foto van de kerk doorgeven. Kom ik ophalen. Wait a minute, man. Wait a minute. Oh, niks. Ja, ik zie rechts, ja. Hier kom ik aangelopen. Hallo? Daar, ja. En waar is die plek dan? Hier achter. Die Frans, die blijft maar doorloeten, hè? Reageert niet eens helemaal niks. Nee, ik loet geen eens, jongen. Ik sta Ga er weg, jij. Ik sta te wachten op jou. Hier achter was het, sorry, thuis. Hier. Ja, daar komt hij. Ja. Hebben we even gedaan, anders hadden we geen plek, man. Oh jee, er komt weer een loeder aan. Wat dan? Een loeder. Een loeder? Ik zeg je eerlijk, dit is wel een mooie ruimte, hoor. Ja. Hé, ik kon iemand praten. Oh, dan hoor ik misschien mezelf bij jou. Ja, oh zo. Okay. Jij zit op een... Ja, dan moet ik alleen even het geluid uitzetten. Hoeveel mensen zitten in de stream dan? Oh. Gratis geld verdienen, maar hoe moet je dat doen dan? Die link openen. De link, welke link? Of staat op de telefoon? Wat wil ik zeggen? Niels, Ja. kan jij hier een point opzetten op jouw map? Want dit gaat echt wel onze basis worden in Natboor. En dan bouwen we hier nog even wat dingen omheen. Maar er zijn nog 2 ruimtes als ik het zo zie. Oh nee, dit zijn... dit gebouw kent hij helemaal niet. Op de map staat het gewoon niet. Nee, gelukkig. Je moet gewoon even een puntje zetten op die... waar je Mi ziet staan, toch? Nieuwe base. Hey, Errol. Niels die heeft een dingen. Een gewone map. En hier zie je niet waar je loopt zelf. Maar toen vond hij een GPS trekken. En als je daar een batterij in doet, dan zie je dat wel, ja. Echt dik. Ik heb hem gedaan, man. En op een gegeven moment was hij gewoon de leader geworden. De leader. Hey, leader. Hey, maar... Oh ja, sorry. Ja, ik had jullie eigenlijk even mooi voor moeten stellen. Dit is Erda. De leader. De leader. Even kijken. Maar een mooi plekje, hè, of niet? Ja, zeker. Ja, dat is een hele mooie plek. Errol, we hebben in een Natboor, dat is ook nog wel een groot stadje hier in deze map, een ruimte gevonden. Die is gewoon helemaal recht toe, recht aan een grote schuur. Links, rechts beton, boven je beton, alleen voor en achter houten shit. Maar daar kunnen we echt iets een mooie basis voor ons van maken, man. Ja. Na de wipe, ja. Dan wordt het, gaan we zelf verder als hobo's. Ja, het blijft, dan is natuurlijk de vraag, blijft mijn ding staan? Blijft dan mijn zal ding blijven staan? Hobo's. Ja, maar dit vinden we wel terug. Dus gewoon bij de kerk hierheen lopen, dat weten we. Snap je? Oké, maar stel service al wipen, zou dan niet dat ding blijven staan? Ja, die blijft staan. Pinpoint. Dat is ideaal. Oh, ja. Die blijft altijd staan. hobo. Want
Want ik heb Tegen mijn mij, jong. pinpoints. Dat is een hobo. Ja, die blijft Kijk gaan. tegen Het mij, gekke is, jong. hè. Ik heb die pinpoints van de map Nee. op Noordbound. Die zie ik hier op deze maps ook. Er staat ook Car Olga waar ik hem gevonden had. De Defender die we gevonden hadden. Ja. Errol. Wat, je bent live nou, ik zit nou op mijn telefoon. Horen mensen mij nou ook daar? Op de live. Ja. Oh jee, jongen. Moet je even oppassen met wat we zeggen dan, hè? Oh ja, dan kun je niet meer schelden en zo, man. Nee. Oeh. Oh, daar ging het al verkeerd, hè? Ja, en een strijk. Oké. Wil je ook snel moeten kijken? Die is ook aan het streamen. En die is nou bij die is bij onze ding, bij onze kerk. Dat is Errol zelf. En Barove. Nou, wij zijn echt moeilijk ver bij jou vandaan. Nou, Ja, ik vond het aardig stuk lopen, aan zeggen. We hebben hier gewoon drie avonden over gedaan om hier te komen, geloof ik. ja, het is niet zo ver. Dus ik denk een kwartiertje lopen ben ik niet op terug. Maar we gingen van stadje naar stadje. En toen vonden we weer een ander schatje. Wie is dat? Nou, wat gaan we nou doen? Ja, ik wil dus eigenlijk gewoon een nieuwe start gaan maken, want ik zie niet zo meer de meerwaarde nu van deze server en als ik weet dat die gaat stoppen. Ik zie heel veel meerwaarde. We moeten weten wat we gaan doen. Snap je? We weten nu dat dit onze basis gaat worden. Ja. Dus wat we nu moeten doen is dit stadje heel goed onderzoeken. Nou, We weten dat we hier al 2 boxen nails hadden gevonden. In een korte tijd. Achter elkaar. Ja. Alles zit hier ook. Er zit hier een hospital, er zit hier een... Nee, dat weet ik. Maar dat betekent wel dat ze hier spannen. Dat is wel fijn. Ja, natboy. Ja, anders kom deze kant op. Anders zien we die zo, Errol. Anders zien we die zo. Richting zuiden vanaf daar. En wie schiet daar? Weet ik niet. Wie schieten we jullie? Zei dat? Er ligt een map in de... Oké. Frans, schoot jij? Wat, hè? Schoot jij? Nee? Ik hoorde schoten namelijk. Oké. Jullie niet? Nee. Nou, ik ben al gek, hè. Ik was dat, jongen. Zie je wel, hè? Nee. Ik was die tyfusslaai. Sorry, YouTube. Spijt me. Oh ja. Errol. Deze YouTube, hè? Dat is toch alleen maar live en als je hem dan uitzet is het weg, toch? Of is het echt... Oké. Hier. Oh nee. Nee, niet dat wij leden loopt te schelden hier. Nee, we hebben die GPS nou. Dat is ideaal. Hij loopt gewoon door de dingen heen. Ja. Door het hek heen, zag je het? Tegenlei. Je had het hier al gekookt. Ja. Ja, hij niet goed gekookt. Gewoon vol naar beneden.
Oh ja. Het is wel een grote stad dit hoor. Toch ga ik even een keertje hier die flat in om te kijken of hier wat ligt, wat bijzonders. Is iemand al in het fire station geweest? Nee. Nee, wel in de politie. Station. Oh, waar? Karkels. Nou, we Human moesten meat. best wel laatst lachen, want François die komt aanlopen. En die werd gewoon even keihard in de been geschoten. Balt gelijk, blackout. Ja, Ja. ja. François die had niet gezegd dat hij er was. Dus die dachten van, hé. Nou, hij kon mij niet horen. Dat was het. Of hij kon jou niet horen. Ja. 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 Ja, dat zei hij dus. Ja, als je de N indrukt, hè. Errol, Oh, zo bedoel je. Ja. je bent nog steeds niet onderweg. Ik zie, je kan nou niet meer liegen tegen me. Ik zie precies wat je doet. Jazeker. Ja. Bij de Cobra Prison. Ja, je moet gewoon naar beneden lopen. Ja. Mooi hè. Ja, gisteren kwamen er 2 pappies een dingen brengen. Een vrachtwagen. De wiel hebben ze binnen liggen. Ja, hebben ze hem weggehaald. Oh ja, hij is weg. Accurate. Hey. Meen je niet? Men er niet. Wat is er van? Kom je nou... We komen allebei van het ding af. Je komt van het dak af, of niet? Ja. Ja, ik sta op het dak. Ja, ik ga er vanaf. Jongen, wat toevallig dat we daar kwamen, zeg. Ja, dat is wel gek, hè? Nou, Welk dak? Waar Ja, zijn dak. jullie? Want ik sta nog steeds bij de basis Ik- op jullie te wachten. ik sta op het dak, jongen. Welk dak? Van een flat, van een toren, weet ik het. Maar waarom vinden wij geen indice van een auto hier dan of zo? Ja, want de auto is heel erg schaars. Die vind je beter. Ja, dat snap ik, man. Die moet je eigenlijk... Ah. Dat vind ik fijn. Dat is je merkje. Zijn jullie de kerk al in geweest? Nee, ik niet. Hé jongens, wat we ook kunnen doen, Ja. gaan we hier uitloggen. Ja. Dan gaan we op Noordbound server gaan we verder. En dan gaan we Mhm. daar eventjes een auto schoepen daar. Waar gaan we die scoepen? Gewoon op Noordbound, want die gaat ook binnenkort naar de kloten. Dus daar zijn we ook fully loaded. Nou, Dan ik gaan vind we best, een auto man. stelen. Ik zie niet zo in de meerwaarde om hier nu te spelen als ik weet dat hij zo meteen uitgaat. Ja, dat duurt nog maar een weekje, hè, daarom. Ja. Oh, er wordt geschoten. Oh, dat is Fran weer. Oh. Over een week zei die admin. Nee, dat heb ik niet gevraagd. Had ik misschien even moeten vragen inderdaad. Dan je had 1 taak. 1 taak.
Ja, ik zit te kijken. Damage. Dan zag Nou, dan je. gaan we gewoon eventjes bijvoorbeeld Devils Castle aanvallen zometeen. Dus vlakbij ons. Stelen we cool. hun auto. School. Doe gewoon. Ja, maar het probleem is. Hier wil ik zo nog een beetje te vriend houden, laat maar zeggen. Ja, maar ik wil hier helemaal een beetje vriend houden. Je gaat natuurlijk wel een beetje vertrouwen snel terugkrijgen als je hier geen zeik veroorzaakt. Ja, dat is dan gewoon helemaal opnieuw. Ja, maar zo'n goede roleplayer ben ik niet. Mijn achtergrond? Een afgestoemde militair. Denk ik. Weet ik veel. De Mad Cook. Waar gaan we heen, jongens? Ja. Ik ben nu aan het lopen naar de nieuwe basis en dan ga ik uitloggen en dan ga ik naar de baan, denk ik. Of je moet iets anders doen. Oh, fuck! Beste. Ik weet niet wat... nee, het wordt donker hier, jongens. Het is al donker. Ja, maakt dat nou uit? We hebben toch GPS? Even kijken, combine. Nee, je hebt zelfs een lamp, jongen. Ja, goed hè? Ja. Deals. Ja. Wij zijn bij de, hoe noem je dat ding? Ziekenhuis. Ziekenhuis, ja. Jezus. Oké. Ik denk dat ik hier maar doe uitloggen. Ja, gaan we hier uitlokken? Ja, ik ga niet wachten tot het weer licht is. Nee, dat is goed. We doen uitlokken. Ik log gaan uit naar Noordbound. in een hutje. En ik boven een dakje. Ik zit in het ziekenhuis. In een ziekenhuis, Lig lekker on the ground. Ik krijg geen eten meer. Mijn zoon is wakker, kut. Uh-oh. Ik ben er bij de jongens, ik ben zo terug. Ja, ik ga ook even roken. Ja. Noordbound. Ja, klopt, ja. Dat zei ik, wil eigenlijk gewoon een hele nieuwe server hebben. Maar gewoon eigenlijk vanavond al. Weet je, nu hebben we net weekend. Dan kun je al redelijk een uurtje maken, weet je wel. Ja. Hoeveel kijkers heb je? 4 heeft hij. 3. Ja, dat zijn wij 3. Ja, precies. Geld verdienen. Maar kunnen we niet achterkomen welke... kunnen we niet achterkomen welke server weer net nieuw is gewiped zo dan? Dat we daar beginnen. Ja, maar hier staat wiped today, maar goed, dat zegt niks. Ja, dat is nou, dat kan ook eergisteren geweest zijn. Even kijken, staat er iets? Yes. Zo. Even roken, ja? Oké.
Ja, be right back. Nee, wij moesten naar start de volgende fase van volgende week weer. Met Mike even. Was jij nou gewoon aan het zingen? Hoorde ik dit nou goed? Ik zou niet durven. Kan ik ook even... Oh, was ik wel aan het zingen. Doe maar even. Mike. Ja, en nou al helemaal. Nu ben ik er live bij. Wat is er heen? Dat. Dankjewel, Johan. Vast en zeker wel ergens staan. Eerst keer ook weer 2, jongens. Ik ben ook echt niet de enige geweest. Je hebt dit niet herkend. Ja, klopt. Niels! Jongens, eerst corona, nog keer 2. Niels! Dankjewel! Yes, niet again, dankjewel voor je follow. En dankjewel voor je populariteit. Sorry Mike, dit woordje win je niet. Er wordt hier gezegd, Niels, dankjewel. Oh, dat was, nee. Hij was inderdaad eventjes weg, dat klopt. Ja, nee, echt, hè. Hoe is het, Niels? Mike, lees je app. Van wie heb je nog niet uit? Hey, Stolle, doe het! Jongens, we krijgen zo een keer 3. Hey, Sander, kijk ook hier. Goed bezig, Niels. Jongens, 10 keer ook puntjes. Hoeveel heb je al? Nog 9. Nog 8. Yes, dat is een you. Wat is dat? Nu gaat alles weer de 3. Dat is er wel niet uit. Nee. Oh, lekker Zwolle. Klopt, Niels. Het is nu 3-2, hè? Johan, dat zit wel voor je einde. Wat? Wil je dat doen? Niels? Oh. I don't know that. Gewoon. Van die jongens iedereen.
Wow. I'm sorry, Liz. Enough flavor. Okay, girl, do that. I trust you. This is yours. Niet zo, hè? Niet zijn voor je vriend. Zo. We hebben er nog. Deze zo, nou weer wel. Deze is niet. Oh. Jongens, Ja. even op de site. Ja. Echt al wat geld voor de kop. Moet ik dat doen? MVP Golf, dankjewel Maartje. Je hebt een blog en een tijdmaker. Ruben, nieuwe agenda, Johan. Van wie iedereen dankjewel voor de tappings. Nee. Mike, ik doe er nog één. Nee, ik heb dat niet, Ja, joh. de laatste. Want eigenlijk doen wij gewoon en dat. Tegen mensen nu. Oké, jongens. Iedereen dat het eerste cadeau gaat keer 2. Nee. Komt. Soms zijn ze er helemaal niet, of ze zijn al doodgeschoten door iemand anders. Hmm. Daarna. Oh, je vriendin is lekker bezig, Niels. Hoor je goed, hè? Ja, ik zat net even te kijken, even stiekem. Oh. Mm. Oh, je bedoelt in de live ook, bedoel je? Ja. Oh. Ach, jezus, nog een kat hier. Kom. Kom hier. Allemaal discolampen en zo daar. Ja, ja. Nee, mijn vriendin. Die zit op TikTok. Nee, op TikTok, ja. Dat is best leuk hoor, TikTok. Ja, leuk procent hè, gaat ophouden. Ja, Dat levert het op. jij levert het wat op, ja? Ja, daar schrik ik echt van, maat. Meen je niet. Het is dat Supernova nu even live is, maar als ik het al vertel wat ze ongeveer verdient. Oké. Nee, dat is niet waar. 7k. Lekker. Lekker.
Ben jij in de kerk trouwens? Of bij de base? Dus we gaan naar... Ja, ben ik. Ja, ik kom er nou ook in. Ik ga eerst even... ik moet nog laden hoor. Daar ben ik. Zeker. Dan zeg je altijd heel lang van dak afgesnijden, man. We waren ook op die andere server bezig. Op die, hoe heet die onder nou? Riversend, ja. En toen werd jij doodgeschoten van? Ja, hè? Ja. Ik alweer. Ja, tuurlijk. Oh ja, ik kwam niet meer doodgeschoten. Midden in het veld. Ja. Dus ik ging een beetje dekken en zoeken naar die lui waar ze waren. In één keer rent er eentje voorbij en ik schiet hem met 2 keer mijn pistool. Die vent bloeden. Oh, sorry, ik wist dat jullie er waren en we horen jullie dan bij. En natte krant, jongen, echt waar. En toen kwam hij later in één keer terug met een hele andere gear. Ik zei, je komt zo wel een gear terugbrengen. Ja, want 3 kwartier ben ik. Ik kwam in één keer aan met een hele andere gear. En sniper en zo aan. Dat doe best. Goed zo. Yeah. Beetje drinken. Nee. Patch. Oh ja. Even kijken. Ik zit in de stad. Ik moet even kijken, jong. Sint-Treurig die hier staat. Ik wil ook een kast hebben. Nou, die vind je niet zo. Zo'n kast die jullie hebben hier. Zo eentje. Ja, uiteraard. Die kan wel regelen, die. Hier. Tessie. Waar is Tessie? Tessie militaire base. Ah, ja. Dat is toch met gas en zo? Moeten we daar maar eens een keertje met een stukje die kant lopen. Maar boeien. Nou, dat ook wel, ziet ook wel goed uit. Nee, hier is gast. Man is helemaal geared out. Ik weet niet waar ik ben. Ik moet even kijken hoor waar ik ben. Begin maar bij. Lekker. Hey, Ja. hij is weer terug hoor. Ik ben daar weer. Is weer daar. Wat updates? Updates. Ja, updateje ja. Eentje. Je weet hoe dat moet. Nou ja. Don't forget to like and subscribe. Give a thumbs up. And subscribe to our channel. En klik op de follow button. Maar dan moet je echt ook, dan kun je nog niet echt gamen. Dan moet je ook echt nog, ja.
Ja, oké. Je moet ook wel een beetje interacten met je met je chat. De. Ik kom naar de basis, ja? Jij zeker? Nu wel. I'm in town. Maar jullie hadden niet de stadje geloot hier, denk ik, of wel? Ik heb helemaal niks geloot, maat. Niks. Nee, niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Ah, dat is niet veel dan, hè? Ik ben gewoon eigenlijk naar binnen gelopen. Nou, dan ga ik eens even looten. Ik heb nog een beetje verrot voedsel, dan ga ik even wegflikkeren. Even naar buiten. Luister dan. Nou, Ik heb een jerrycam. Ik heb tire iron. Ik heb een glowplug. Ik heb een sparkplug. Ik heb een radiator bij me. Iemand En een moet, buttplug. iemand moet de dingen meenemen. De Wat? jerrycam met water. Om de radiateur te vullen. Als we een auto vinden. Ja, maar dan moet je er 20 vullen. 20 keer een kantine. Ja. Of 40 keer een flesje. Ja, van wel. Ja. Er ligt er nog één. Want die houden hem toch om. Ja. Die van Frans, ja, dat is de mijne. Die had ik aan François gegeven. Want die van François is roerend gegaan. Maar ja, dat maakt toch niet uit. We zijn hier ook weer aan het kutten. Maar Waarom mag ik een politie-armband om? Oh ja, wat Els vanmiddag tegen mij zei. Als we onderweg gaan en we gaan looten en zo, moeten we de armband afdoen. Maar anders weten ze welke fracties wij zijn. En dan komen ze als ze weten van, hé, ze hebben mijn auto gestolen. Want dat zijn hun, komen ze de auto weer ophalen. ja, of houden we hem juist wel om. En als we dan de auto eenmaal hebben, doen we hem af. Dat natuurlijk ook. En doen we hem nooit meer om. Wij doen dan nu die armband om, omdat wij zogenaamd horen bij deze Politie, ja. politie. Ja. En daarna doen we weer af. Dat is ook ons vlag. Dan ga ik mijn armband even afdoen. Ga je goed eten? Ik ben wel klaar met alleen maar staan. Ik wil dingen doen. Nee, dat maakt niet uit. Ik wil gewoon gaan looten. Ik ben al bij binnen, dus. Even kijken. Oh, ja. een code lock. Ja, ja. Ja, dat meen ik. Zal ik hem weggooien? Ja, wegdonderen. We hebben er nog 2 of 3. Misschien wel 4. Ja. We gaan er wat doen. Yippie-ki-yay, motherfucker. Drinken. Oh jee. Nou is het weer een monitor.
Hoeveel monitoren heb je dan? Heb je er 1? Heb je er 2? Ah, ja, ik heb er al 2. Errol. Explosive grenades. Hoe kan ik die maken zodat we een bom maken? Hoe deed je dat? Dan moet ik wire hebben of niet? Ja, dat bedoel ik eigenlijk niet meer een claymore detonation. Even kijken. Nee, ja, daarom. Dat is mijn vraag aan jou. Ik heb hier een claymore. Ik ga je even opzoeken, want dan kunnen we zo meteen. Ja? Ja, hoe maak ik hem? Ja, heb ik. Kan niet. Ga ik nu kijken. Oh jee. Piet Paulusma staat aan de deur. Pas stonden we mij van de week ook weer aan de deur. Ja. Gooi je de deur dicht? Oh, zo. Deur tegenhoudt. Ja. Opgetiefd. Nou rap. Dan stuur ik God achter je aan. Och, ik vraag in ChatGPT, hoe maak ik dat in DayZ? Ik mag zelfs in DayZ over een spel geen hoe je bommen moet maken. Dan moet je zeggen, maar nee, het is. Ja, er zijn manieren voor om het toch te laten vertellen, want hij weet het heel goed. Ja. Claymore, bomb en DayZ. Finding the mine and its detonator. Then either using it remotely, using a tripwire. Claymore found at a usually comes with the mine. Remote detonation unit. Hallo. Remote detonator. Haben Sie das bezig gevonden? Errol, dat ding wat jij laatst had, hè? Hoe zag die eruit? Was dat zo'n Claymore? Weet je nog toen wij die auto probeerden te stelen? Ja, precies. Oké. Wat doe jij daar bij mij? Kill radius. Even aan het kijken wat je allemaal hebt. Niet zo, hè? Zo. Ik doe me gauw dicht, hoor. Sorry hoor. Ik ga weer weg. Gewoon het hoekje zitten weer. Zo, gaan we zitten. Zo, straf. Even kijken. Eens even kijken. Wat ik allemaal heb. Ja, Choose placement. Ja, ik ga geen choose pistolen, placement wat doen. ik allemaal heb. Claymore. Ik moet even terug naar mijn lokken.
9 keer 19 rounds. Ja, die heb ik nodig. Die heb jij weer nodig natuurlijk, hè? Ja, Ja. Waar ben jij? Welke ben jij? hier, rechts. Ik heb straf, achter een doekje. Oeh, thank you, man. Thank you. How to make a bomb with 40 millimeter. Waarom praat je in het Engels tegen ChatGPT? Je kunt ook in het Nederlands praten, hè, tegen ChatGPT. Grenades. Niet aan. Ik heb nog 5. Grenades. Oh, gooi maar op de grond, dankjewel, jongen. En DZ. Kut is. Hier zie je een Oh, trap ja, geplaatst. kijk, Nu, je pakt hem in je hand, Daniel. Ja? Claymore, en dan zeg je choose placement. Ja, dat weet ik wel. Ja, Maar, dan is die hoe... klaar. En dan pak je die detonator en dan doe je detonator op afstand. Oh, dat is het gewoon. Ja, Oh, jij hebt hem bij je nu, toch? ik heb hem nu bij. Oké, ik heb de detonator bij me. Alright. Oké, kan iemand die dingen meenemen? De water canteen boven, hoe noem je dat ding? Jerrycan? Jerrycan. François, die had een grote backpack. Oh ja, Die had want een ik zit al grote helemaal bek. vol. Ik moet jullie maar proberen bij te houden de hele tijd. Ja. François, die kan mee. Die had een grote back. Back. Oh, het regent weer. Ja. Jawel. Toch niet meer zout. Jawel. Zeker. Ik krijg zo van mijn werk Ja, dat zei je. waardebon voor ergens heen te reizen. 1200 euro. Oh? Lekker hoor. Maar ja, waar moet ik heen? Ik ken nergens Ja, dat heen. weet ik niet. dat klopt, hè? One. Je weet het, als je nergens heen gaat, mag je hem ook doorschuiven. Zeker. Ja, het is niet in Nederland, het is allemaal buitenland. Echt waar? Heb je keuzes dan nog? Ja, ik kan kiezen tussen wat Europese landen, maar geen Nederland. Oh. Was lekker naar een land gaan waar je die nog gehad hebt, weet ik zo. Wat voor land? Europese landen alleen of ook andere landen? Ja, Europese landen, Montenegro, wat is het? Die kant. Oh, dat is lekker goedkoop, Montenegro. Ja. Turkije, al die. Turkije. Ja, dat is prima, dan hoef je alleen maar een hotelletje te boeken. Dit is... Oh jongens toch. Ook zeggen, zullen we gaan of niet? Nou, ik ben al een tijdje klaar voor om te gaan. Ja, kom. Fran, heb je die water gepakt? Waar? Fran is helemaal niet bij. Oh ja jongen, Naar we vragen boven. al 10 keer pak boven die jerrycan alsjeblieft. Oh, wie heeft nou weer een kapotte puzzel dingen hier op de grond gegooid, suppressor.
Oh, dat was genoeg. Ja. Ja. Even denken. Oké, als we op de map kijken. Ik kan nog ineens Afkijken. toevoegen. Wat toevoegen. Ja, die jerrycan niet. Omdat mijn backpad ruimd is. Roen? Nee joh. Ja. Oh, dan moet je toch even die andere pakken. Ja, of hij zit... Nee, dat kan niet. Je moet nog steeds, als je hem om hebt, moet je nog Ik steeds stond spullen net- kunnen plaatsen, toch? Nee, dat kan niet. Oh, Als die roerend is. Maar ik stond net Oh. bij hem en die backpack zag er niet roerend uit hoor. ja, hij is wel roerend. Hoort hij er gewoon Moet je- zo belabberd uit te zien. De backpack ligt geen eens bij mij in de kluis, jong. Of wel? Jawel jongen, die zit daar toch in? Jawel, Raid backpack. ik Ben je heb hem close? gezien. Die bruine toch? Nee, die groene, die hele grote. Die zit bij je close. In de backpack slot. Ja, dat Wacht maar, past ik pak hij hem er wel in. uit. Ja. Jongen, Doei. allemaal. Jongen. Jongen. Heb je alles eruit gehaald uit je backpack voordat je hem neergooit? Ja. Oké, dus ben je alles Maar, kwijt. vette varkentjes, waar gaan we heen? Moest de map openen. Oh jee. Oh jee. Naar Tissy toch? Ja, Wat gaan we met Tessie doen? Een Leuk, kastje hè? halen. Gaan we looten? Nee, maar ik bedoel van, gaan we niet iemand aanvallen en een auto proberen te stelen? Oh ja, weet je waar iemand de auto heeft dan? Ik weet dat Devil's Castle heeft een auto. Ik weet dat Severograd Mike, Magic Mike of zoiets heet hij toch? Ja. Magic. Die heeft een auto, die heeft een hele nieuwe Cadillac staan. Oh? Oh ja, klopt ja. Oh, zo die. Weet je waar die Ja. woont? Ja, ik weet waar die woont, ja. Nou, let's go dan. Dat is in dat Ja, Severograd. wacht even. Ja, maar Maar dat zijn wel allies. Ja, dat maakt niet uit. Hoor. Oh ja. Dan gaan we gewoon een andere server als ze moeilijk doen. Ja, Dat wat is de willen ze moeilijk roleplay. doen We dan? kunnen toch opeens geen zin meer hebben in Allies. Gewoon een avondje te veel gedronken. En Ja. ja, we wouden gewoon graag gaan drinken onder invloed een keer. Kijk hoe dat was. We thought you were a terrorist. Ja, wat mooi is van, hey, Mike, we komen eventjes op te treden. En dan komt hij eraan, baf, schiet hem dood. Ze hebben al door de eerste poort heen. Ja, maar dan weet hij sowieso dat wij het zijn. Ja, dat maakt het niet uit. pak gewoon die au. Die au A1. Au. Maar er moeten vijf. UR. Ja. UAR. Ja. De oog eigenlijk. UAR. Ja, maar kunnen we gaan? Want, Ja, ik sta Nee. buiten wachten, maar ik sta in de Ah, tent. jongen. Wacht op jullie. kom Fran, we hebben niks meer nodig. We gaan. Ja, ik heb kogels nodig. Nee, dat hebben we niet nodig. Vinden we wel. Kom maar. Ja, maar waar moet dat dan wel weer zo snel en zo gelijk? Omdat we, Ja, ik kan we niet gaan op de eerste uur lopen looten hier. Met geduldsstop. Heb ik geduld is op. Jongen. Je moet dingen doen. Kostbare tijd. Zeg maar, waar gaan we auto's stelen? We gaan meer... Oh, wacht Ja, even. gaan we? Wie heeft dingen bij zich? Wat? Ik heb een hacksaw bij me. Niels, heb je ook een hacksaw bij je? Hacksaw? Hacksaw? Wat zien jullie? Zeker Fran- niet. Albaar. Fran, jij moet er ook een meenemen. Wat zien jullie? Ik zit even Nog in de basis. Ah jongen. Ik Ik sluit ga, Ja, voor- dat ik ga voor Fran haast, even halen. Waar is Fran nou weer? Buiten in de tent voor te wachten. Ik sta hier, ik ben gewoon binnen. dat Heksaw, bedoel ik. zeg jij. Ja, waar is hij nou weer gebleven? Sterker nog, ik ga buiten lekker liggen in de tent. Zo. Wie van jullie heeft een hacksaw bij zich? Ik Wie? Niels. Ik, hè. Oké. Ik, En jij ook, Fran? Mooi. Ja. Hebben we nog een sharpening stone? Ja, die heb ik bij me. Goed zo. Ik heb er ook een bij me, dus dan komt dat goed. Kom nou. Dat komt nou helemaal niet goed. Oh, wacht even, Kom jongens. nou. Even de medicijn nemen. Ah nee.
Vooruit dan maar. Even kijken, hier ga ik binnen staan. Ah. We're in trouble. Ah, dan komen al die mummies weer hierheen. Mummies. Mummies ook. Hey, homo. Ja, oh, jongen, daar heeft hij weer damage gedaan hoor. Ja, dan moet je even wachten, dan moet ik alles repareren. Ah, houd toch op jongen, kom we gaan. Ja, nee, ik moet alles repareren. Nou, je hebt slaat me zo alles damage. Kom hier jongen, ik krijg er nog één. Waar is die? Wie is dan met die grote backpack? Hier, daar heen hem. Oh, klootzak! Hij gaat het echt. Ja. Nee, die blijft lang gek. Ja, waarom sla je nee? Wie is dat? Dat is Erdal. Waarom schiet je mee? Ah, teringleer. Hey, let op de taal. Kom jongens, we gaan. Wacht Hey. even. Waar is Niels nou weer? Ja, ik lig buiten op de grond. Oh. Dat is doof. Ja, ik ben gewoon wachten op jullie. Oh, wacht, dit ding moet nog dicht. Oh, alles is damage, jongen, door die kogel van jou. Kutzooi. Nee, Ja, echt wel. ik schiet je in je voet, dus dat kan niet. Nou, mijn dingen is naar de kloten, mijn jas. Die ben ik nou te repareren. Oh, Eens even kijken. ja, dan ga ik weer herladen. Mijn fanny backpack. Ja, die ken ik natuurlijk niet naaien met dat ding. Oh jawel. Ah, maar ik ga niet eens laden, jongen. Ik had er helemaal geen zin in. En mijn AVS carrier jongens, plate. kom, dit duurt te lang. Ja, laat maar. Ik blijf bij de base. Ik heb toch al geen zin hoor. Nou, ik sta te wachten. Ja, op wie wachten we dan? Dat Ik weet niet waar jullie zijn, dus ik sta hier nog steeds voor te wachten. Ja, zit buiten ik de tent sta te wachten. buiten. Ik sta Nou, buiten laten te we gaan dan. wachten. Ja, waar buiten? Bij de tent, in de tent. Kom, let's move out. Ah, dat wordt nat. Doei. Waar gaan we heen? Waar is iedereen? We gaan naar Tissie toch? Ik ga gewoon recht door het dorp heen. Gaan we wel looten, Tessie? Naar Tissie. Of nee, hoe heet die? Ja, de Magic tent- Mike. Starboard. Jij weet waar dat is toch? Tabor. Severograd, sorry. Even kijken. Waar is dat dan? Dat is Ah, we kapt de verkeerde kant toch niet? Oh, dan moeten we moeten de naar, andere kant op, ja. Noordoosten moeten we. Ja. We moeten die kant op. Bij Devil's Castle of wat? Of Severograd, wat is het nou? Aangevallen, jongen. Oh, de 3 stuks. Kijk nog down ook hier. Waar ben je dan? Oh. Hij is weer weg hoor. Hij is weer weg. Ik liep daarheen, maar jullie waren er niet. Eigen schuld, dikke bult. Devil's Castle is toch rechts? Nee, we gaan naar Maar daar gaan we niet Safari, heen. dan. Ja, dat is... Ja. Ja, ik loop daar toch ook. Ik weet niet waar jullie zijn, maar ik ben nog steeds aan het vechten hier. Wat?
Ik heb 4, 5 van die zombies op me heen. Oh maat, waar ben je? Alsjeblieft zeg waar je bent nu. In de stad gewoon? Ja, ik lig nou in het veld. Ik heb ze net dood. Maar ik ben helemaal damaged. Overdrijven, hè, die Daniel? Half dood. Ja, anders lopen jullie maar, dan blijf ik hier. Ik ben helemaal Zeg het dood. maar. Ik weet niet waar jullie zijn hoor. Achter de kerk, naar boven lopen. Achter de kerk naar boven lopen, waar gaan jullie heen dan? Naar Safarograd, toch? Ik loop al in het weiland hier. Dan ga je toch niet in de kerk naar boven lopen? Maar dan lopen jullie de verkeerde kant op. Nee. Oh, Nee. we gaan nog niet Jawel. over de verkeerde kant lopen. Nee. Huh? We gaan nog niet over de verkeerde kant lopen. Ik loop goede kant lopen- op, wij richting lopen Devil's recht. Castle. Dan zie ik jullie wel in zover ook gehad. Ik ga jullie nou nooit meer vinden. Ik wel. Nee, want ik zit al ergens helemaal, weet ik veel, ergens in het bos nu. Jij kan nooit zo Ah, snel jongen. zijn met je. Ik zit al helemaal. Ja, serieus. Ik weet niet. Dat was Ah, nou wie net jij, achter Errol? een, Nee, ik wacht wel bij de kasteel, dat schiet niet op, want dan moet ik helemaal gaan zoeken. Bij het kasteel, oké. Nou, dan wacht ik daar ook. Of bij de kerk bedoel ik. Ja. Ik loop terug naar de kerk. Wat kerk? Ja, bij ons gewoon. Ja, maar- Waar zijn we hierin dan? Ik zie de eentje staat bij Nou, mij. ben jij dat? Daan, bij Ik de ben- kerk? Ik ben bij de kerk, Ja, ik ben uit. maar ik zie je niet. Wie was dat aan het schieten? Ik, Oh, hier. Ja. Daar zijn we. Jij. Ja, Ah, Oh, jullie lopen. zijn daar. ja. Oké. Maakt niet uit, we gaan gewoon om mensen te moorden, jongen. Maakt allemaal niks meer uit. Ik zie ze niet waar. Waar zijn jullie? Die Ja, liggen we in de komen lucht. eraan. Lopen. Rechtuit lopen. Maar wij. Oh, daar. Haha. Gas erop. Wie gaat er voorlopen? Want ik ga niet de hele tijd heen en weer rennen. Heen en weer rennen, wat bedoel je? Ja, dat hoef ik jou niet uit te leggen, maar die andere twee. Want de vorige server, dan was het in plaats van een rechte kaars, rechte lijn, ging ze links, rechts. Oh, Kom Ik maar. ben er helemaal dol van. we moeten daarheen waar Niels heen rent. Oké. En dan gewoon Hey, rechtdoor. Fijn dat hij het even zegt, Niels. Je zit er volg maar. Jongen. Nee, ik ben simpel hè. Ik zeg gewoon volg maar. Meer zeg ik niet. U vraagt, ik draai. Hey guys, Maar- I have some meat for you. Ik heb mijn handen van het toetsenbord af. Dus ik loop gewoon rechtstreep recht vooruit. Nou, net een boom in de weg. Ja, dan kan ik niet verder. Nou, wel. Oh, dan loopt er iemand stoel vooraan natuurlijk. Ja, natuurlijk. Nee, Dat is Daniel zeker. Nooit. Loop je nou weer met een wapen in de hand, jongen? Oh, dan moeten we allemaal wapen in de hand pakken weer. nou, snel weggaan. Ja. We're out. Nou, Thunder out. Move it. Get out of here! Ik waarschuw je niet meer. Kerel, dat was een blije vent, hè? Roger heette die. Kerel, dat je dat nog weet, jongen. Oh, ik zie een paddenstoel. Waar was dat ook alweer? Bij Ricky leeft lang daar. Dat was die familie, aangetrouwde familie of zo. Even Wat kijken. doen jullie nou? Ja, als je mij moet Gewoon volgen. nog steeds in een rechte lijn. Oké. Ik kan stilstaan.
Nee, ik vind het Jij moet naar rechts, Errol. Zie je dat huisje daar? Dat hutje? Het schuttershutje? Ja, ik zie jullie al voorbij lopen. Dat woont ook als een treintje achter elkaar aan, of niet? Maar ik zag Ja. een paddenstoel, dat betekent dat iemand hier is langs geweest. Ja. Ja. Zo. David de kabouter. David. Ja. David de kabouter is langs geweest, jongen. Ben je nou met z'n drieën dat huis aan het bloeden? Nee. Ik loop gewoon steeds door. Ik zit niet aan het toetsenbord, hè. Ik ben gewoon aan het kijken waar ik... Ik wil actie. Oh, deze server lekt ook als een gek. Ja, 4. Oeh, laggy. Oh, er zijn ook servers waar niet regent. Ja, Moet je dat mop is zijn. Ik vind het Ja. zo onnozele, dat vind ik zo onnozel extra iets, dat je aan je kleren uit kan wringen. Ja, maar dat is zeker. gewoon realiteit. Als Maar je dat doe je thuis ook. Dat doe je thuis ook. Als je door de regen heen bent gekomen, dan ga je jouw jas, voordat je naar buiten gaat, ga je je jas uitwringen. Ja, maar jij bent buiten, hè? Maar als jij te lang nat blijft en koud, dan raak je ziek. Dus dan moet je- Hypothermia. Je loopt tegen een boom aan. Oh nee, Dan moet je je kleren uitbrengen om niet onder koel te raken. nee, dan ga je gewoon bij een vuur zitten en dan worden die kleren zelf droog. En dat gebeurt niet hier. Jawel. En dan moet je echt heel lang bij een vuur zitten. Nou, dat valt Ik wel heb ooit een keertje Platoon gekeken, een film. En dan zag ik, moesten ze door die trenches of door die sloten heen. En toen moesten ze hun sokken uitwringen en ophangen en laten drogen. Hey, wat is dat links van ons gebouw? Is dat Devil's Castle op het begin of zo? Nee. Devil's Castle naar links. Ja, dat zegt toch links? Nee, echt naar links. Helemaal de bult op. Nou, Die die gaat daar weer gaat, links uit. Maar mijn eentje natuurlijk. Die zie je zo meteen wel, Devil's Castle, als je in het open veld komt. Hier is ook altijd een helicrash. Altijd. Behalve nu. Ja. Nee, ja, oké, wanneer die crasht. Het zijn bepaalde vaste spawnpunten. Waarom staat daar een motherfucker in het weiland? Ik mis iemand. Ik loop links van jullie. Oh. Kijk ook die zombie mij helemaal achterna komt voor. Dan doet hij niet. Hoppa. Lay down. Ja, je weet het hè, zaterdagavond. Oh nee, het is vrijdag nog. Die gasten zullen nou wel vol aan het spelen zijn. Die hebben een lang weekend. Welke gasten? Ja, en Magic Mike. Waar we nu heen gaan. Oh. Ja, hij heeft wel een andere tijdzone, hè? Ja, maar toen wij gingen spelen, gingen we er ook heen om deze tijd, weet je nog? Was je ook bij, toch? Was dat niet later? Nee. Ik schiet Magic Mike gewoon in zijn pauwpoot in, hè? Ben ik klaar mee met je vent. Magic Mike die kan maar wat. Een doorgewinterde first person shooter hier zo. Hup. Ik was maar aan het rennen, ik ren nog steeds gewoon normaal, jongen. Ik zie jullie niet eens meer zover. Ja, met als je het energie toch uit van in. Dat is overdreven, joh. Hey, ik loop naast jou, ik zie het ook. Oh, joh.
We willen mensen gek maken toch? Oh, helemaal de weg vliegt die daar, joh. Die Boris kon daar helemaal niet tegen, hè. Die werd helemaal gek. Volgens mij was hij echt wel autist. Ja. En hij had echt wel OCD iets met zijn gebouw. En, Ja, dat gevoel had ik gisteren ook even. Toen ik al die dingen aan het maken was. Hier is die kerk die we toen, waar al die shit in lag, weet je nog? ja. Oh ja. Wat voor dingen was je gisteren aan het maken? Al die boxes, die kratten, ja, die crates inderdaad. Had je die gisteren gemaakt, ja? Ja, gisteren en eergisteren. Ja. En even netjes ingedeeld. Het is net zo kijk als jij hebt. Maar ja, dat was op die andere server. Ja, die dikke Ja. monk staat ervoor. Een zaam bij. Kerel, kijk ze leggen hier. Ta, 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 ta. Tak, tak. Ik zie ze gewoon allemaal. Oh jee. Nee, de priester. Oh. Oh. Helemaal niks meer. Helemaal leeg. Waar moeten we heen? Daniel weten. Ik ga even checken. Nee, dat kan nou niet meer. Nou beter laatst. Ja, ik zie ze. Oh kerel, hun hebben een hele establishment daar op het dak gebouwd. Zie je Ja? die flat staan? Ja. Oh kerel, hun hebben echt veel gebouwd. Oh ja, ik zie het. Kerel, wat voor clowns tenten hebben hun dan? Waar, die flat? Ja. Zie je ook die vlag op? Helemaal rechts, die flat. Oh ja. Die hele hoge, daar zitten hun. Oh, Ja, maar er dat mag zitten het, veel, jongen. ja, maar er zitten echt veel gasten, hè? Jee. Ja, hun zijn ook de traders, toch? Mhm. I don't care it. Ik weet zeker, jongen, wij gaan zo meteen allemaal dood. Wij gaan allemaal dood. Die gasten komen in één keer met z'n allen naar buiten, die blazen ons op. Wie, hij een goede aim, Niels? Als sniper zijnde? Zeker. Kerel, doe eens even rustig, jongens. Nou, het schiet zo aan de moeder. Nee, maar dan kunnen we zo doen. Dan blijft Niels een beetje op afstand op een plek waar hij dan op gaat mikken. En dan proberen wij die gozer of een van hun naar die plek te lokken. En dan schiet je hem vanaf afstand bang, in de knieschijf. Ja, knieschijven of wat wil je? In de knieschijf. Huh? Waar Nou, zijn die jullie? schiet gewoon in één keer dood, maar Nee, moeten ze nog ondervragen. Hè. dat is knieschijf. Laat ze het Nou, je Where's hebt the het mic? risico dat als je hem in de knieschijf schiet, dat die wapentrekker jullie doodschiet natuurlijk. Nou, dat duurt wel even voordat die weer bijkomt van Ja, we hadden eigenlijk touwbegen moeten nemen. Ja, precies, kun je de handen vastbinden. Oh, zombie. Dus dat, Oh, niet schieten hier nu. Oh. Oh, dat is Nee. suppressed. kost dat niet. Ja, maar dat horen ze. Nee, dat wordt echt niet zo goed. Ja, jawel. Ze lopen hier overal, die jongens. Maar dat zit ik even te denken, want die ingang is aan de andere kant. Dan ga ik denk ik in de bosjes liggen van een afstand. En als ze de poort open doen, schiet ik al de eerste door de kop heen. Oh, is? Wat dan een pornogopisch bedoel je? Dat is wel het beste. Ik wil eigenlijk een goede plek hebben waar ik ergens naar boven een beetje zicht heb. Ja. Maar waar Waar is is het gebouw iedereen? dan? Ik zie het gebouw. Ja, helemaal naar rechts, jongen. Dat is maar nog een eind. Dat is helemaal het einde van de stad. Ik zoek eigenlijk een goede plek waar ik wel zicht heb en hen niet mij kunnen zien. Ja, maar we moeten daar aan de andere kant zitten. Ja, dat kan ook. Dat hielp, Wij zijn nu bij die grote hijskraan, die gele. Ja, Ja. kan ook. Ah, fuck off. Oh, chips. Lekker, chips. Beetje chips eten. Even kijken. Waar is iedereen al? ik Hier, ben daar helemaal gaan. rechts gegaan. Oh hier, nog een Lone Ranger. Ik zie geen activiteit.
Volgens mij zijn ze er niet, nee. Nee, denk het ook niet. Dat is best een zaag heel Ja, maar- soort pot was. Hè? Wij zitten toch ook heel vaak binnen. Klopt. Oh, oh. Oh, kerel. Wat lopen ze daar? Wie zit er te schieten hier? Oh. Oh, ik heb touw. Oh, goeie. We kunnen vastbinden. Dan nemen we mee naar de basis en dan kleden we hem uit en dan... Oh nee, laat maar, dat mag ik niet zeggen. Kerel, wat klimt hij daar overheen dan? Hij is gek hè? Gezond. Niet bang. Zijn we allemaal samen weer? Nee. Oh. Wie zit? Vlakbij, Want dit is dan. ik ben vlakbij hen. Waar zijn hun? Ook alweer. Een beetje rechts vanaf de ijskaart. Ja, daar is het. Maar we moeten even kijken. Ik ga even hierop staan. Daar is het. Ja. Ja, ik zie niks, maar... Eventjes... Nee? Moet ook niet even schieten? Oh, kut zo, hier lopen weer die beesten. Dat dan ook weer niet. Zal ik gewoon praten tegen hem? Ja, moet je even een ander stemmetje doen. Anders weten ze wel je bent voor een keer. Hello? Dus het kan Hello? I'm here. Is anybody home? Joehoe. Hello? Hello? Oh, wat een hoop zombies hier, jongen. Hello? Vuile kut. Anybody Ah, daar. Oké, niemand is er. Ik zie Ja, hier zeker wel, om? ja, ik zie hier een gate. Ja, dat is die hoofdgate. Ja. Oh, je Dat bent is er al. makkelijk, want die auto die staat ook daar. Oh, Die netjes. staat bij een tweede gate volgens mij. Nou, Een kom kleine met die gate. zaag. Maar, Kom eraan met die zaag. ja. Hey, is natuurlijk de vraag. Ik, Waar gaan wij dat niet verstoppen? wat zei je? Waar gaan wij die auto verstoppen? Oh, ik dacht dat je zei, Sam vragen of ik wil stoppen. Wat? Je wil soppen? Stoppen? Ja, hallo? Niels is verslaafd geworden. Een sop aan het game. Een game, ja. Wat speelde Niels Oké. voorheen? Dat weet ik eigenlijk niet. Van alles toch? Beetje van alles wel, ja. Hello? Anybody home? Hi Mike, are you home? Hi Mike. Ik hoor iemand lopen. Of ben jij dat? Dat ze jou Ben ik. moet stoppen. Daar ben ik, ja. Oh, je hebt de heks al, hè? Ga je zagen? Ja. Ja. Niet Ik lig loslaten. hierboven. Ik Ik ga lig hierboven hier op in, de- hier in de op de wacht. struiken zitten, Fran. Maar ja. 70% is die. 70? Ja, dat is makkelijk. Dus heeft wel iemand al dan is gezegd. het bijna klaar. Ja. Ja, met die banaan. Bijna klaar. Nou, dat duurt nog wel even. 70% staat erop, hè, dus je moet nog 70%. Nee, joh. 70, ja. Ja, als er 70 staat, dan moet je nog 70, ja. Ah. Dan hadden we de laatste keer nog 31 dus. Ja. Ja, inderdaad, ja. Goed dat jij dat zo zegt. Oh wel. Nee? Verroerend. Hop. Ik sta boven bij de huisjes. Wat doe je Je komt maandag, eruit. Daniel?
Dan heb ik een etentje bij schoonouders. Echt? Welke kant zijn jullie aan het zagen? Je hadden aan de deze kant voorkant. moeten Ja, aan zagen. de voorkant. Is daar ook een deur dan? Nee, ze hebben hier geen deur, nee. Nee. Hoe kan Dat dat is zeker nou? stand 2. Nee, maandag kan je even die chamburek komen halen. Oh ja, nee, dat is goed. Jij gaat bij je ouders eten. Ja, bij mijn moeder en mijn pa is bij. Oh, Hoe gaat het Man, inbreken? ik zet rechts voor jou. Kun je die Frans weten? Hè? 5%. Oh, Was je aan het zagen dan? ja, ja. nog 5%? Nee, Wat? ik heb 5% gedaan. Oh, Oh jongen, we zijn helemaal blij. verdammt nog hé. Aan het zagen dan? Wie is er aan het rennen? Oh, Ik heb het al. Niels, je hebt er ook eentje bij, hè? Ja, zeker. Enige nadeel is als we een wrench hebben. Of als we een wrench hebben gebruikt om die auto op slot te zetten, dan kunnen we hem daar waarschijnlijk niet meenemen. Duurt dit zo lang, hè? Ja, dat duurt heel lang. Ik zie ook niemand boven bij het camo net, dus Nee, ze zijn er echt niet. ja, wat het vervelend is, ze kunnen hier uit al die raampjes kijken en schieten en zo. Dus het is echt wel een mooie basis wat ze hebben. Nou, ja, ook. Ze hebben echt niet veel gebouwd, joh. Zie je dat? Ja. Hoge Oh. hekken daarboven. Dat is helemaal niet nodig geweest daarboven, zo hoog. Ja, maar anders zie je ze lopen, snap je? Door die tenten kunnen ze niet heen schieten. Maar dat zijn open stukken waarschijnlijk. Dat is echt hoor. Oh nee, daar gaat onze backup. Hoezo? Ik ben er nog. Ik ben aan het stoppen in het dorp. Unknown. Goed. Stoppen in het dorp. Maar we hebben de zaag nodig, hè? Ja, ik kom dan ook wel terug. Als jullie nou onderkend worden, dan... Ik wil even een silent kill doen op een... Kijk jij ook af en toe in al die raampjes en zo? Ja. Oké. Ik had heel erg in de gaten. Maar ik blijf altijd bewegen. Oh, Erdel zit hier ook. Hey. Gooide er iemand van binnen wat naar buiten of niet? Nee. Of wat is dit? Oh nee, dat is gewoon... Oh, dat zijn blaadjes die van de boom afvallen. Hey, geen stress hè, rustig. Kerel, dat ziet er zo raar uit. Ik heb ze nou in een huisje en ik heb hier echt prima zicht op alle raampjes. Mooi. Hoeveel procent nog, Fran? Nou, ongeveer nog 90% nog. 90. Ja, Oké. dat 10% gedaan al. Weet je wat kloten is? Daarboven zit nog een code lock. Beetje vreemd, maar Dus je moet er 2 doorzagen. ja, waarschijnlijk. Dat weet ik niet zeker. Misschien is dat van de tweede verdieping. Maar Ja, dan zijn we toch gewoon hier een dikke uur bezig met één zagen. Ja, ja, soms duurt dat lang, ja. Hoeveel procent had je, zei je, Fran? 10%. Heb ik nou gezaagd. Och nee joh. Ja. Rol. Hadden we beter explosieven kunnen hebben. Dan hadden we even de Ja. tijd moeten nemen om dat te maken.
Oh, die heeft Errol gewoon bij zich trouwens. Wat? Je hebt gewoon die explosief bij je, toch? Ja? Hadden we beter die kunnen doen. Nou, pak hem erop. Misschien, Ja, is er voor de nog, tweede keer. misschien is er nog een deur. Ja. Zal vast wel. Kom en ik met een bang komen binnen. Ik denk al Hallo. Nee, ruikt hij wat? Maar als ik stop, dan moet je weer helemaal opnieuw beginnen. Of nee? Ja, dat weet ik niet. Oh, wie zit te Wat schieten? Wie is aan het Niels, schieten? schiet jij? Misschien? Klootzak. Nee, wel even zeggen jongens. Ja, nee. Maar zoek maar eens. Ik had je al gevonden. Hoezo heb je hem al gevonden? Ja, wat denk je dat ik net al zat te zoeken waar je zat? Waar zit ik dan? Ja, in een stadje. Ja, waar dan? Ja, weet ik veel hoe dit allemaal Heb je dan heet, precies jongen. de korrel, maat? Als ik nou op de korrel heb... Je zit op Marktplaats 372. Ik weet het niet, jongen. Mooi. Ik kan jullie heel goed zien. Als jullie mij niet zien, dan is het best. Best Maar is wie gewoon alle in een raampjes huisje. Ja, dat zit ik ook. Maar ik kan maar via alle raampjes zien ook. Ja, mooi. Nou, jullie zien. Ik kan alleen onze zaag mee, kan ik niet zien. Als ik zo zie, hij zijn er 2 delen of zo, Ja. die poort toch? Ja, kijk. Ja, precies. Maar boven ook, zie je dat? Daar hebben ze die brug. Ja, ik kan. Ja. Oh, wat zit daar dan voor een ding? Wat kant staat op? Er is ook een kasteel in de berg staan. Welk kasteel is dat? Dat is Devil's Castle. Is dat Devils? Ja, kijk daar nu tegenaan. Hè? Wat dik dan? Ik ga even roken, jongen. Nee. Ja. Zeker wel. We hebben die zaag nodig. Hoe ver is je zaag dan nu? Ja, dat kan ik niet zien. Nee, die stopte gewoon in één keer mee. Ja, ik heb hier nog wel 1 zaag bij me. Links onderin zie je kleurtje. Ja, dat wel, ja. Een stipje. Ja, oranje. Denk ik. Hoe dan is het daarmee? Ja, François is kleurenblind, hè. Dat is lastig te zeggen. Hey, het is droog, jongens. Even kijken. Niels, Ja. zag je ons net? Nee, ik was even mijn kleren aan het droog maken. Oh, nee, maar je zag ons wel zitten al. Ja, ja. Oké, mooi. Als ik hier Nou, aangeschoten kwart. word, Nou, op kwart. Nou, precies. Oh, Nog een kwart. 75%. Nog hoeveel? Je moet nog 75% zaken. Huh? Ja, van de een 100. dure. Maar hij was net op 75, zei je. Ja, maar van de 100% nou zeg maar. Van het rondje. Oh, hij was Ja, kwart 75% en nu moet je dus nog van 75%, heeft hij nu 25% gaan zijn. Oh, zo. Van het rondje. Is pas een kwart van het rondje gezaakt. Ja, ja, ja. Ik ga snel ook. Ja, is goed, jongen. Kan ik hier nog zien? Even kijken. Kan ik hier nog zien?
Ja, ik zie iemand rennen. Dat is... Dat ben ik. Ja. Als Zie ik jou nou niet, die Claymore plaats. Ja. We kunnen beter even wachten tot die zaak van hem ermee ophoudt. Wat voor Kijk kleur eens is naar dat rook. van? Daar links van. Ja, Oh ja, jij bent kleurenblind. Godsamme Ja. zeg. Echt. Ik hoor nog nooit binnen zo. We kunnen er ook niet doorheen kijken aan de zijkant of zo, hè? Errol, Hm? kan je eens hier gaan zitten? Kijken of ik op jou kan staan? Hier zo bij die dingen. Maar jij kan niet op me springen. Zo. Dat kan niet. Nou, Ja, ik snap waarom het zo langzaam gaat. Je staat er zo ver vanaf, man. nee joh. Je dat zit maakt in de niet uit. luchtverzager. Ik denk 100% flikt denk ik heel gebouw in elkaar. Heb die claymore geplaatst? nee, ik denk straks oh hier. Straks plaats ik hem en dan zaak hij hem boem. Ja. Ik denk stop maar. Ik Ik kan ga maar kijken. even... Ik kan stoppen en dan kijken hoeveel er nog moet. Nee, dan moet je Nee, ik even wil zagen. gewoon doorgaan. Gewoon tot die zager begeeft. Nou, daar heb ik daar niet. Ik ben verroken. Zo. Nee, dat Jo. nog niet Jo. gedaan. Nee, ik ga nu weg. Weet je. Misschien hadden we gewoon een paar ammo boxen moeten bouwen en dan zo plop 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 op elkaar stapelen, steeds verder naar boven lopen. En dan over het hekketje heen. Van die Dat kratjes. zou kunnen zo. theoretisch. Ja, die kratjes ja. Nou ja, nou 1/3 gedaan. Schiet al op dus. Ja. Ja, het is wel een gewilde plek, dus we moeten wel uitkijken voor omstanders. Want dit zijn de traders, toch? Mhm. Is goed, dat wel. Had ik al verteld, Pik? Auto. Oh ja, dat had ik al verteld. hè. Ja, Horen ja, jullie ja. dat zagen ook of niet? Ja, Ja, ja. dat hoort iedereen. Ook als ze binnen zouden zitten. Kijk hoe ver je dat hoort. Hier, ik ben hier beneden bij dat huisje en ik hoor hem nog zagen. Nee. Oh, Die zagen hem. Zaag alles er maar af. Ja. kaal dus. Kaal, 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 kaal. Kaal, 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 kaal. Daan, wanneer gaan we even dat treden? Ah, ik moet dat weer oppakken, jongen. Ik heb Ja. dat al een tijd niet meer gedaan. Heel slecht. Maar ja, goed. Ja, wij kwamen toen binnen via deze kant. Dat is toch wel gek. Hebben ze die deur aan de andere... Oh ja, hier zit ook codelocks 2 stuks. Ja, zie je, we zaten toen aan deze kant. Ik weet niet of die andere kant goed is. Waar Fran nu bezig is. Ja. Ik weet niet of je dan uitkomt bij Bij die auto. bij die juiste plek. Ja, ik denk het wel. Kijk, als je hier kijkt aan de andere kant. Hier gingen wij toen naar binnen. Maar hier is geen deur meer, Pik. Jawel, hier.
Toch wel. Kies die koordlok. 2 stuks boven elkaar. Ga jij een zaag bij je? Ja, maar zonde als we daar nog een keer doorheen moeten, dan is het kut. Nee, dan Of we moeten... kan ik even zien hoeveel procent die is als je hem in de hand houdt, als het goed is. Oh, zo. Oh, dat kan ik ook wel dan. Ja, kijk maar één. Oh. Dus dat betekent dat mensen al bezig zijn geweest of die codelok was slecht. Dat kan ook. Ik denk dat twee Ja. code wel slecht was. Deze die was wel heel slecht. Maar ja, dat kan ook daarom zijn. Daar had ik niet eens over nagedacht. Ja. Loop. Ja, zijn we binnen? Nee. Maar hij is al wel een eind opgeschoten. Op de helft denk ik of zo, of niet? Bijna. Oh. Als je shift indrukt, ga je misschien harder. Dat denk ik niet. Tactical shooter. Nee, hiking. Hiking jacket. Kijk, we een vogelhuisje daarboven hebben gebouwd. Wat is dat dan voor een ding? Waar? Links bovenin. Oh, dat. Oh. Hebben ze ook zelf gebouwd. En die gekke tent met die vlakken erin en die paarsen en zo. Ja, dat zijn toch van die kisten die je met een schroevendraaier dan kan assemblen, weet je wel? Wie zit te schieten? Zeker. Basketbalveld. Nou ben ik op de helft. Oké, ik heb de tweede handzaag hier op de grond bij je neergelegd. Heb je Boris nog gesproken dan? Helemaal niet meer. Ik neem niet eens meer op. Nee. Ik heb vragen hoe die ze eerste werkdag weer ervaren. Ja, dat wou ik ook, maar hij nam gewoon de telefoon niet meer op. Reageerde ook niet op de chat. Ja, dan houden we het op. Ja. Soms hij daar, hè. De laatste 2 weken zat hij ook alleen maar op een andere server te spelen. Hè. In zijn eentje weer. Battery. Op een Oeh. andere server. Ja. En er zijn ook deathmatch servers, hè? Dat is ook leuk. Alleen maar schieten. Ja, de hele tijd aan het schieten en dan krijg je andere wapens steeds als je doodgaat. Oh ja. Ah, Maar dat is Maar even hopelijk- hopelijk wel een andere map, want anders bij elkaar uren aan het zoeken. om te oefenen, weet je wel. Nee, het zijn kleine mappen. Want, je
Ja, het is deathmatch. Er zijn kleine gedeeltes van mappen, zeg maar, waar je kan lopen. Ja, Crowbar. ja, het moet ook niet te lang duren, want het is al 11:50. 11 uur zijn we klaar. Ongeveer, denk ik. Ja, en anders Nee, maar ik bedoel gebruiken we die Claymore. Ja, dat zij er aan komen. Ja, zij komen er ook een keer aan natuurlijk. Die hebben de verplichtingen thuis weer gehad. Wordt die Avond wakker, gegeten. wordt die hier wakker, hoort eerst wat hij hoort. Gezaagd. Ja. Ja, er hoeft er maar eentje te komen en zijn fucked. Wie loopt daar? Ik. Dan moet ik aan de andere kant gaan lopen. Niet dat ze omlopen en dan ons... Die andere zaag ligt bij Fran daar op de grond. En niet meezagen. Nee. Kom dan maar. Zaag je arm eraf. Dus ik zou jou te zagen. Hier aan de andere kant hoor ik niks. Van dat gezaag. Niet. Nee, ga eens even hier staan. Oh jawel, nou wel. Zijn jullie aan het rennen? Nee. Komt iemand aanrennen? Dan kijken. Het is net of ik hier de hele tijd... Ja. Ik kon er ook net niet onderdoor kijken. Hoort Ja, ik dacht dat ik iemand, hier wat te hoorde. Ja, dat dacht ik. Maar je ziet ook zo'n... dat is denk ik gewoon iets aan de binnenkant van de camouflage net of zo. Mhm. Wie rent er omheen Ja, dan? Om het gebouw. Dat ben ik. Oké. Nou, ik zie jou niet, jongen. Ik heb al lopen kijken, maar... Goed hè? Is mijn job goed? Wat doe jij dan? Ik het. Hm? Ja, wat is dit? Vuurtje. Kampvuur. Hoe maak je dat dan? Craft a fireplace. Pas op dat je er niet in gaat staan. Oh, dat wist ik niet dat je dat zo kon. Dus je kan gewoon ook in de middle of nowhere kun je wat maken. Een korte stok Ja? en dark bark. Of light Ah. bark. En dan zegt hij Create a fireplace. craft a fireplace. En als je dan komt zo'n tripod van pas, weet je wel? Die zet je dan zo neer en dan hang je je pan aan. Ja, Maar die kan je ook maken van lange stokken. ah, oké. En dan kan je dan ook je pan aan hangen. Even de kleren even drogen. Ja. Dat is een gozer Ja, ik die- ook. Die zegt, je wordt helemaal niet droog. Mijn kleren weer naar de rook stinken. Zit je weer in dat gebouw? Dat we net buiten. Dan. Zie je ons niet? Nee, hier zit achter een gebouwtje. Of in het Oh. gebouwtje, een van de twee. Nee, we zitten gewoon in het gras. Hij zit hier net erachter, ja. Zie je rook? Nee, hier is geen rook. Oh, vet. Ja, dat was ik aan het zoeken rook, maar ik kon dus geen rook zien. Oh, dat is echt goed.
Dat betekent Nou, nog weer- ongeveer geen, 1 kwart. Oh ja, nee, ik zie nu wel rook. Ik zie wel rook tussen de bomen door. Maar, Oh, ja. maar buiten de bomen zie je het niet. Oké. Ik loop iets omhoog, zie je me nu? Zeker. Nee, hij bedoelt Ah. dat ook. Ik had het over Ik heb de wel rook. ik heb wel op de korrel, hè. Hoeveel zat je, Frans? Sorry. Nog 1/3. Oh, zijn we er bijna. Nou ja, bijna. Nog. Hij staat nou op 10:50. Ja, op die andere server kon ik honderden ranches vinden. En hier helemaal niks. French? Ranch. Errol, Yes, sir. hoe kun je de afstand ook weer van de scope instellen? 50 meter, 100 meter? Page up, page down. Dat was het, ja. Non de ju. Ja. Ja. Dank u. Hey. Een field backpack op de grond. Even kijken. Een map hack er nodig? Een duct tape? Iedereen vraagt, where is the brother? Och, ik ben helemaal uit dat ding. Ja, Ik was net dat bier in. Nou, die rook die valt echt binnen, net in de boom, man. Waar was dat ding dan? Gearchiveerd. Fran, heb je een lamme vinger of volgens mij? Nou, best wel ja. Maar kan je nou eens, wat ben je nou aan het doen, Daan? je kunt nu bericht sturen naar Druipert. Die namen van hem. Ben je, hoe noem je dat? Geabonneerd. Jazeker. Oh, dat weet ik niet. Doe even dan, Peter. Ik kan wel zeggen. Ik weet niet eens hoe dat moet, jongen. Gewoon op de Is dat deze? lid worden of wat is het? Abonneren staat er. Oh, dit is playlist, watch later. Helemaal links, naast de foto van mijn vader, zeg maar. Foto van je vader. Als je de Waar zie je dat dan? Als je de stream kijkt, of ben je dat niet aan het kijken nu? Ja. Dan Stream zie je- quality is good. Onder Making Adventures in DayZ, dan zie je daaronder... zo'n Kerel, al dikke 2,49 vriend, jongen. knop. Ja, die heb ik, die heb ik gedoneerd. Oh. Maar hoe kom ik... ik zie... Maar, Dan Daan, moet ik deze wegdrukken, denk ik. Abonneren, ja, juist. loop nou Lid eens. worden. Heb- Oeh, 65 euro per maand, kerel. Die moet veranderen. Voor dit is dat maar zo. Ja, dat is voor mijn pa, zeg maar, als mensen exclusief albums willen of zo. Ja, Vast oké. willen luisteren. Hmm. Ik ben er helemaal klaar mee. Here I am. This is me. Nou, het rondje is 3 kwart rond nou. Oh, lekker. Is nog 1/4. Ja. 1/4 van 70%. Staan nou allebei stil? Dan, kijk eens op 6 uur voor jou, ja? Op 6 meer uur? Iets meer naar links, iets meer naar links. Ja, ik zie jou. Nee. Nee, je ziet mij helemaal niet. Iets meer naar links. Nee, je ziet me helemaal niet. Nee, kijk naar links. Met je Kijken scope. naar links. Kijk met je scope. Oh, sorry, rechts bedoel ik. Ja? Zie je mij nou? Ja of nee? Jazeker. Naar het Ja, schoteltje. fijn. Harder naar rechts, Errol. Een rode gebouw. In het gebouw zit ik. Oh, Ja, gewoon heel dichtbij. oh ja, nou Ja. zeker. Ik denk, jij zit heel ver weg. Nee, natuurlijk niet gek. Hij laat ons niet alleen, niet. Zeker niet. Moet wel weten waar ik ben. Ik heb heel die hoofd van corona. Oh. Je moet voorstellen, ben je hier bezig en dan zie je daar in de verte hele zwerm members aankomen van hier. Oh, Gewoon maar even net een even afjaag. aan looten.
Ja, gewoon één voor één afjanken. Ja, ik wou het zeggen. Klap Ja, van neer. die zijn echt wel goed, die schiet je niet met één kogel dood, zeg maar. Die zijn goed. Natuurlijk wel, gewoon headshot geven. Ja, geval die ben je knock-out zo- ben je kan. zo goed dan? Als Jawel. ik hier zo aan het Behoorlijk. bewegen ben, kan je hem echt niet door de hoofd schieten met deze zo. Makkelijk. Ik heb wel redelijk voor me. Ik heb in ieder geval mijn cursor op je lichaam zitten dan. Ja, dan is de tweede shot sowieso wel raak. Mhm. Ja, of in de been schieten, dan breekt hij en dan gaat hij sowieso even nokkie. Een zwart voor de ogen. Maar als je op het vest schiet. Ja. Oh, die gasten in Devil's Castle moeten we ook in de gaten houden natuurlijk, want ze zijn friendly van hun. Oh ja. Die gaan nou helemaal tekeer op Discord tegen. Oh, ik ga Discord even erbij pakken. Oh nee, dat kan niet. Ik heb die stream aanstaan. Hè? Oh, via je telefoon. Ja, Ja, ik heb ja op YouTube andere schermen heb ik weer Premium, gyro op de camera. oh ja. Nou, ik kan je stream even aanzetten. Wacht, dan doe ik gewoon mijn andere rit. Zit je ook op de Discord kanaal van de Noordbound? Nee. Oké. Wat moet er dan? Hè? Oh, dat gaan we nu niet doen. Hoe heet je Oh, account ook oh. weer? Wat? Oh, Wat oh. een ellende. Hoe heet je account ook weer? Mijn account? Nee, het is een YouTube account. Staat in de app. Ja, Dat heb ik in de app gestuurd. ja maar ik zit Brada op Muziki. een nieuwe computer. Brada Muziki. Nee, Pik, maar zou je dat kijken. niet... moet je dat niet weghalen, die stream? Wat dan? Want je pa maakt toch van die oppeppende oorlogsmuziek. Vrijheidsstrijdersmuziek. Straks denken ze echt van... hij is een terrorist. Brade.official. Oh ja, Brada. Nee hoor, het is een spel, dat zie je toch. Ja, maar je weet het hè. Van God los. Ze hebben America's Army gemaakt om mensen aan te trekken in het Amerikaanse leger. Van God los, zeg ik. Ja. Zie ik er niet staan. Oh jongens, ik ga heel even een huisje in. Ik moet naar binnen, ik moet pissen jongen. Brada Ja, Official maar- Gaming? Gaming? Nee. Ja, Oh, ja, dat is het. Brader. Oh, kill, ik kan niet meer houden. Zal ik hem... Ik ben zo terug. Ja. Oh nee, je hebt er niks aan, hè, als ik hem via de telefoon stuur. Een link. Nu heb ik je screen aanstaan. Goed, ja. Is daar iets van? Hoe lang ben je Nou. aan het zaken? Ja, jongen. Ja, hij staat nou op 10 voor. Ja, het is Wel ook 10 vijf. voor 11. Tegen 11 Ja? uur ben je klaar. Ja, dat zei ik toch? Ja. We worden een uur aan het zagen hier. Niet zo, hè? Oh, jongen. Niet doen, jongen. Ik schiet je helemaal de dwars van je pan heen, jongen. Ik Ik zal zweer. je eerlijk zeggen, mijn vinger ging op de knop, ik zweer het je. Ja. Ik schrok er zelf van. Die ging Oh, echt weet je boven nog- zijn hoofd. Wil je nog eens op mij richten en zonder, of alleen naar mij kijken, zonder te richten? Zonder te Ja, schieten, even op je bedoel stream je? kijken. Nee, ga even kijken hoe goed je mij ziet. Ja, kijk, zo zie ik je niet als ik niet inzoom. Nou, inderdaad. Maar nu weet ik dat je daar bent.
Ja, oké. Maar anders is het wel lastig te zien, hè? Dat is goed, hè. Moet het ook hebben. Nee, maar als ik achter in die kamer sta, ziet het helemaal slecht natuurlijk. Ja, ik weet alleen niet hoe zij van boven jou... misschien dat je dan beter zicht hebt omdat je van een andere hoek kijkt. 5 voor 12. 5 voor Hij is 11. gewoon, dan ga je dus echt gewoon per minuut ga je dat doen. Per minuut gaat op zich Ja. vanaf. Denk het wel, ja. Oh. Arme jongen. Dus 11 uur ben ik klaar. Over 5 minuten dus. Ja. Tot miljard. Je moet er maar zin in hebben. Ja. Sorry. Wat heb je vandaag gedaan? De hele dag Ja. gezaagd. Gezaagd, ja. Ja, dat zagen we niet aankomen. Nee, dat zien hun zeker niet aankomen. Dat zagen ze niet aankomen. Nee, zeker niet. Ze gewoon heel netjes zijn. Hè. Sorry. Straks is dat ook weer zo'n glitch. Zo'n ding. Net zoals Nee. tot op... Nee? Ik hoop het niet. Nee, want je ziet hem toch heel tijd verplaatsen. Maar hij is lekker aan het zagen, hè? Ja, dat zag ik bij die ander ook. Nee, dat bleef Jawel. de hele tijd op 31. Hoe lang Ja, hij maar- bezig was. Klopt, ja, maar het rondje ging wel. Oh. Hm. Daan, hè, een letter sewing kit. Bij de hand. Ik ook. Ga ik heel even kijken. Ik sowieso. Ja, hij erin. Mag hij even... Ja. op Ja, het kom maar pad naar een doen? gebouw. Ik kom mee. Je weet Wacht nog even, gewoon. hoor. Ik ben aan het inloggen. Was je uitgelogd? Ja, ik heb hem bij me, ja. Oh, en bij je. Kom eraan. Waar was jij uitgelogd? Want, In een huisje. Ja, ik kan Frans wel niet alleen laten. Oh, die laat je ook niet alleen. Hou hem in de gaten. Althans, ik kan hem niet zien, maar ik kan wel zien wat eraan komt. Dus. Maar hier is Oh. Nee, dat kan ik niet. Daniela. Ik kan wel als iemand eraan komt. Staan ze hier met z'n tweeën daar, hoor. Kijk. Bang, bang. Allebei dood. Hou maar bij je. Echt? Ik jou. Knaherlien? Nog een keer. Bang, bang. Allebei dood. Ga eens dekking zoeken, allebei. Nee, op een server met 10 gasten erop met zo'n grote map. Maak me niet zo zorgen. Niels? Ja. Als jullie nou schieten, heb ik gewoon 2 headshots achter elkaar. Dat klopt. Die waren precies op elkaar uitgelijnd. Ik weet niet wat hij doet, maar En toen als Ja. trickwire, deur open, bang! Frans was dood. Alle werk voor niks geweest. Hij ziet er wel goed uit, hè, die Frans, met zijn mooie kleren en zijn bruine boots. Ja. Waarom heeft Frans ook Nou. eigenlijk nog steeds die Komt politie ie hier dan. over de arm heen? Die zaak is nog niet kapot, hè? Die gewoon dan weer die smoke ook. Jongen, jongen. Dat kan die ons niet zien. Hij begint gewoon overnieuw, joh. Wat zeg je? Hij begint gewoon overnieuw. Nee joh. Ja. ben je gestopt? Nee. Nee, dat ding, dat Hey. rondje begint overnieuw. Ja. Oké, plaats die fucking claymore erop en nou klaar mee. Ja, Niet meer zo kom lang. maar. Ik kon er ook aan. Lekker op. Ja, aan de kant van. 50%. Sorry, Kerel. 50% en ik... Oh, hij maakt het detonator meteen in de hand, kijk hier. Oké, Oh, aan de kant, mooi. jongens. Wacht Van even. weg, hè.
Iedereen Wat ziek, weg? hé. Jo. Dus helemaal niks. Move it, move it. Heeft niks gedaan, maat. Nee, hij had gewoon helemaal niks gedaan. Oi. En wel precies op de ja, codelock precies, gezet. precies erop. Doe eens die zaag En- man, dan kan je zien hoe Dit hebben sowieso mensen gehoord. ja, ja. 50 nog steeds, ja. Ja, dit kan toch niet? Kerel, hij pas 20% eraf. Mag ik die Oh. zaag even? Ja, ik ga ook wel proberen te zagen. Wacht even. Swap. Charles? Destroyed code lock, ja. 50% HP. Ja, kerel. Goh. Uur wezen zagen. Denk ik. Ja, dat is best lang. Fran, kom maar met me mee. Gaan we naar een huisje. Waar Niels net in zat. Kun je even rustig een peukje gaan roken, want hij heeft wel verdiend. Dat dacht ik ook niet. Ja, jongen. Je zou wel blaren op de vingers hebben, hè? Nou. Hier, Hij heeft gewoon 5% staan inderdaad. Ja. Je moet toch ook anders kunnen, of niet? Kun je niet op schieten, dat ding? Nee. Yo. Niet zo, hè? En je had zagen. Nee. Nee. Heeft geen zin. Oh. Niet zo, hè? Wie zit er Precies nou wat weer je- te schieten? Hier, ga je Hey, precies waar je zit, maat. Ga je even zagen, Niel? Ik moet even naar de wc. Och, waar is mijn gun dan? Nee, ik Eén ben, gun van mij is weg. Die heb ik bij jullie op de grond laten vallen boven, denk ik. Is die geen gun, hè? Hier ligt een gun. Ja, ik heb hem gewoon laten vallen. Ja, die is nog mee. Oh, mooie CR75. Nice. Even helemaal leeg. I'm gonna get you. Hey, zoek eens op hoe dat moet, zo'n code lock doen. Maar dit staat helemaal Ja, nergens dit is de manier. Kijk, het is gewoon... waar ligt die arrow? op. Ja, maat, je gaat toch Hierboven? over maar geen 3 uur zitten zagen. Hier bij die... daarboven waar je was. War. Hier. Oh, je had hem neergegooid. Of pak tanks. Nee, er zijn niet veel servers waar je code kapot kan maken, zag ik. Maar ja, we kunnen... Och, badly damage man. Wie heeft er een weapon cleaning kit af? Nee. Nope. We kunnen een server vinden, ja, maar dat is niet geen survival. Dat is, ik wil een beetje van beide, weet je. Vooral survival. Je hebt van die servers waar je alleen maar, dat is PvP. Ja, dat heb ik een keer gedaan. Ah, ik moet even zeker man. Nee, maar ik ga echt geen uur zagen, hoor. Ik kan vertellen. Nee, we hebben nou net pas 20% gezaagd, een uur lang. Laat maar Ja. zitten, kom maar. Voor de volgende Ja. keer. Er ligt nog wel een hexel op de grond bij jou. Neem die even mee als je dat nog kan. Schiet niet op dit, man. Wat ik niet snap. We hebben toen in dat bos hebben we toen ook die codelock gepakt. Was er dan Ja. nu? Oh, die ligt hier in het gas. We hebben daar toen ook een codelock gehad. En die was zo door. Dat was echt 10 minuten. En toen was hij weg. Weet je nog, Fran? Ja, Of- klopt ja. Oh, ja. Misschien moeten we die bovenste code lock hebben of zo, weet ik veel. Maar je moet er ook wel even op een andere manier het raam binnen zien te komen, of niet? Ja, dan moet je iets bouwen waar je op kan springen en steeds hoger en hoger kan komen. Ja, maar kunnen we niet van takken iets bouwen of zo? Ja, je kan gewoon die wapenkisten die wij maken, toch? In die andere server.
Hij heeft natuurlijk een Niels voor nodig. Ja, en heel veel ook. Ik had meer verwacht van deze trip. Ja, ik was helemaal hyped eigenlijk. Ja, Ja. en nu ben ik in één klap moe. Dan ging de adrenaline weg. Ja. Wat Yep. ellende. Nou, dan gaan we naar het kasteel, denk ik. Hè? Ga daar maar ahoeren of zo, weet ik veel. Ja, Of niet? moeten we weer hergroeperen. Even looten hier. Gewoon even looten. We hebben alles al, maar Roze smoke. Hoe kan het zo slecht gegaan zijn, joh? Ja, ik snap er ook niks van. Willen jullie in het echt ook roze smoke, Niels? Ah, maat, het is een professionele organisatie, denk ik niet. Ja, dat weet ik niet. Je weet maar Nee. nooit, hè? Nee, nee. Nou, ik vind het mooi geweest. Njauw. Njauw. Wat ben je aan het doen? Ik kan doen, man. Ja? Je loopt daar naar links achter. Of Oh. naar links. Of het ding gezien. Oh, Jullie? Ja, Hallo? ja. Waar zijn jullie? Ik ben... We zijn al helemaal naar Devil's Castle gelopen. Ik ben hier bij jou. Nee, ik zie jullie al daar beneden. Waar ben je dan? Oh, hier. Ik loop naast je. Fran, weet ik waar we zijn? nee. Ik weet niet waar Fran heen is. Oei. Ik was aan het looten, zei ik. Maar Dat is goed. Blijf looten. Blijf vooral looten. Hier, nog één. Twee zelfs. Wat een... Paddenstoelen. Oh, Field mushrooms. Maar is er dan Oh, nog fu- iemand geweest? blijkbaar. Fran, ik weet niet waar je bent. Maar als Ja, je ik- naar de... met de rug gaat staan van waar we net waren. Dan zie je Ja. links bovenop de berg zie je Devil's Mountain staan. maar wacht even hoor. Voor eerst dat aangevallen weer. Oh, Gaan we daarheen naar Devil's Mountain? ja. Of Dat is toch naar wat. Castle ding? Devil's Castle bedoel ik. Ja. Dus daar gaan we nu heen. Oh jee, hier kan ik alleen maar karpen vissen. Moet ik helemaal omheen, anders word ik weer nat. Oké. Wat zei je? Als Dat met is de geen rug? Devil's Castle hoor, waar we nou heen gaan. Nee, Was dat Devil's anders Castle niet. of niet? Nee, Oh, of is dat een ruïne? Oh. Nee, hier kan je oké. Ja, Maar met de rug naar de panto en dan links. ja, daar zijn wij. Of in ieder geval ik en Errol, ik weet niet waar Niels Oh, is. die kasteel die je daar op de berg zag, als je bij dat huisje waar je net aan het zagen was, en achter jou zag je een kasteel op de berg. Ik zie Heel geen even kasteel. Ik heb niet zo'n goede videokaart als jullie. Ah, dat is Black Mountain. Daar moeten we dus niet heen. Waar Black Mountain? Dat is Black Mountain. Op de kaart. Nee joh. Ja. Ik zie geen naam. Waar gaan- Moet je iets inzoomen. Ja, ik ben helemaal ingezoomd. Dan zie je een blauwe weg en een groene weg. Die komen allebei uit op Black Mountain. Net rechtsboven Novi Luck Military.
Oh ja, daar. Ja. Is die zo ver weg? Ja, oh, dat is wel heel ver. Ja. We kunnen beter naar Devil's Hapje, Castle. hapje. Daar woont Jij dacht zo'n wel je buurman, ons toch? eventjes in de kont kon Nee, haken. jullie hadden mij al een tijdje, je was al een tijdje aan het kruipen daar zo. Oh jee. Loop nou onder die hoogspanningskabels. Ja, ik zie jou rechts. Moet je heen. Naar rechts. Zie je mij? Ja. Tuurlijk. Ik heb jullie nee. allemaal in mijn vizier, jongen. Allemaal. Zegt hij. Oké, waar gaan we heen, jongens? Waar is Zullen die dan? we... Hier. Hier is hij. Bij ons. Woont er iemand daar bij die... Oh, wacht even, jongens. Klein momentje. Waar in Black Mountain? Mhm. Nee, volgens mij woont daar niemand. Nou, dan gaan we kijken. Oeps. We kunnen beter wel- naar Devil's Castle gaan. Daar weten we zeker dat iemand woont, toch? Ja, daarom. Dan moeten Oké. we daarheen. Ik ga niet wegleiden in ieder geval. Vandaag. Wat zei je? Vandaag iemand anders mag de weg aan mijn paal laten heen gaan. Ja, zo lopen we ongeveer goed. Ik voorval. Dat is een mooi altaar hier zo. We moeten verder naar rechts. Ja. Ja, iets dus. Oh, is dat de priester? Ja. Tweede keer een failure, jongens. Wacht even. Ja. Waar is ze? Wat zie je? Kijk even door die poort heen kijken. Nee, net niet. Nee. Jammer. Ja. Och, kerel, ik hoor mijn eigen boertje op de livestream, jongens. Is the stream quality good? No. Moet je Wat de nog? dingen aanpassen. Jouw Wat? instellingen. Oh, iedereen lek hier. Je kan bij instellingen kan jij jouw beeldkwaliteit 2160 zetten. Hier, grote schuur hier. Wat is gebeurd in de schuur? Wat is nou? Het nou, auw. Mensen vliegen weer loot. En mensen gaan rennen hier op die loot. Zet jij hem dood? Dank u. Doe maar klotenskoop. Hé, dit is een redelijk... Is dit geen auto? Lijkt er wel op, Die hè? kunnen we- Ja, die kunnen we gebruiken deze. Nee. Ja, Ja! Wat zie ik? auto. Oh, Ja. we hebben gewoon een auto. Oh, Stop, handrem. wie doet dat? Even kijken. kom je We hierin? missen. Achterklep. Niks. Jawel, we Jawel, missen stop. water. Water missen we. Niet aanzetten, hè? Nee. Radiateur badly damaged, sparkplug. De radiator gaat eruit. Hij sparkplug De bij. nieuwe dit? gaat erin. Ja, ik heb alles bij me, lul jongen. niet. Ja. Maar dit is ook Brand. dit is ook Ik een heb lok wa- hier. Oh, hier is ook... Ik heb er water nodig. Hier is ook een lok. Oh, Staat erop. Liefdesvlees. Liefdesvlees, mooi. Ja. Brand, Hier, water. banaan, Nee, heb ik niet. Fran. Wat? Oh, die water. Oh, die Jerrycan. jerrycan.
hij ziet gewoon een auto staan. Maar die dit gek. duurt ook lang. Hoeveel staat die? 93% staat hij. Maar Ja. ook dit duurt fucking lang. Dat gaat heel lang duren. Wat dan? We Er moeten is er ook een snel, codelock op. ja, we moeten snel Ja. gaan voordat... Waarom kunnen we Ja. geen waterpompen erin dan? hoe bedoel je? Waarom Ook kun je lukt met het z'n niet? vier in. Nee, we je kunnen moet niet met die z'n vieren. radiator in de hand hebben. Refill. Hier, hoppa. Die kan je wel met z'n Hoe vieren. ga je? Hoe Je dan? moet je stoel naar voren zetten. Stoel naar voren zetten. Ja. Maar, Iemand moet even met de wapen klaar staan. want Misschien zijn ze gewoon binnen. Dat kan ook, ja. Fran, hier. ga maar zitten, iemand hier Kan. achterin. Daar ligt hij. Ja, ik moet heel even kijken. Tanken moet ik. Hey! Moet je Waar opschuiven. kunnen we tanken? Hier, refuel. Kan ik opschuiven? Nee, ik kan niet opschuiven. Doe er nou water in? Nee, dit is gasoline. Ah. Wat? Een stoommachine, jongen. Oké. Ah, hij zit vol. Als je naast je kijkt, ja. Nee. Nee, kan niet. Wacht eens, als je gaat zitten, dan ga ik zitten. Kijken of hij het dan wel doet. Oh, hij kan dat ook zo doen, oké. Ja. Fran, Ja. ga erin. Achterin stappen als je wil. Met. Even just Dat see. zie ik, hè. Oh, Yo. hij vindt gewoon de auto die gek. Maar wel rustig schakelen. In het veilige blijven. Ja, Moet je Achteruit is schakelen remmen. apparaat, ja? Ja, achteruit is remmen. En spatie is handrem, alleen die moet je heel weinig gebruiken. I know that. Schakelen doe je met Q en E. I know. E is op. Maar wie reed er? Of Erdal reed? Ik dacht dat het Niels aan het rijden was. Nee, dat zeker niet. Hey, je moet wel aan de andere kant op, maat. Ja? Voor Devil's Castle. Ja. Ik hou hem af in de gaten, ja? Dan gaan we nu naar Ja, Devil's Castle of gaan we naar huis? hebben Nee, we een gaan naar auto. huis. Ja. Oké, we gaan naar huis. Prima. Weet je, het Nou, voordeel dat is met bezig, deze is dat je een beetje off-road kan. Ja. Kill! Ik ben zo blij hè. Christine ook heel great, hè? Iemand moet even de weg leiden. Je moet even terug, nee, je moet terug. Je moet terug. Omdraaien ja. Omdraaien. Ik leid de weg wel. Waarheen leidt de weg? Naar Christine. Al die mensen 6 uur als we naar die auto weg zijn. Zometeen naar rechts. Zometeen Ah, dat splitting is naar goed. rechts. Hier naar rechts. We hebben kar. Het is toch voor niks geweest. Niet voor niks Ja. geweest. Lekker maatjes. Ja, Ja. dikke Lada. Nee, nee, niet. Ja, toch wel, sorry. Gelijk. Oh, die engine is wel geel, jongens. Oh, we moeten wel voorzichtig rijden dus. Ja. Engine kan je niet maken, hè? Nee. Oh. Dat is wel goud, hè? Waarom laten ze, dat zouden ze hem daar gelaten hebben, denk je? Dat het Ik toch denk dat bijna ze misschien kapot even. is? Ja, weet ik niet. Misschien omdat... nee, dat weet ik eigenlijk niet. Ik denk zeker dat ze aan de loop zijn of zo. Dat ze hem heel even hebben laten staan om iets te pakken. Weet ik het. Ja. Voor hetzelfde geld was die vent gewoon binnen in zijn eentje. Ja, Ja, die schikt dan natuurlijk. Die hoort allemaal goed staan. Ja. Guys, een kutrat en die kutram ook. Ja. We moeten hier zo meteen naar rechts over 5 seconden. 1, Heel 2, direct met 3, actie gezet. ja. 4, 5, hier naar rechts. Hier kwamen we toen met de Olga niet naar boven. nee, moest ik deze eerst heeft wel iets meer kracht. Oh. Ja, ik ging naar de Moest je 2 toe. Oh. Ik wil niet te hoge toeren rijden. Nee. Ik ben weer zo blij hè. Ja, eigenlijk moeten we Erdan niet laten rijden hè. Zo François reed toch laatst keer? Oh ja, dat was het. Dit is wel echt, Nee, het was Boris. dit is wel echt Oekraïne vuist man dit.
Nee, van die Oekraïne-vibes. Zo zit het ook allemaal in die auto. Iemand voorgeladen. Dikke wapens mee. Beetje Ja, een auto's afgetrapte die Lada. zijn, ja. Ja, de afgetrapte Lada. Een beetje rondrijden in het dorp daar. Oh, je kan niet meer kijken in je achteruitkijkspiegel, Pik. Dat is niet meer dat koos nog in dit. Wat was dat, Fox? Ja. Ja, Nee, een, wat was het? post. Ja, post. Kwamen wolven Vosje. aan. Oh, vosjes. Ja, oh ja. Oh, die motor is echt naar de kloot, of niet dan? Oh, wat gaan we doen met Devil's Castle? Die mensen gaan gelijk zeggen. Zet ik gas uit Crescido. We krijgen straks allemaal mensen achter ons aan. We kunnen zo meteen wel weer teruggaan, lopend, en dan gaan we daar proberen die code te breken. Welke? Die van Van die 92%. schuur. Nou, Was die 92%? Die was 93%, ja. dan ben je vannacht nog niet klaar, denk ik. Kerel lag. Op de livestream niet. Stop, rustig. Je moet hier door die bospad heen. Hier rechtdoor ergens, die bospad in. Zie je dat op het paaltje staan? Daarin, ja. Oh ja, dit was die shortcut, hè? Yeah, man. Wat gaat het tegen? Kijk uit voor die stenen. Oh, ik ben zo blij dat we alles mee hadden genomen. Was ik de intentie met auto die had, toch? Nee. Ja, joh. Ja, wel trouwens. Ja. We gingen voor een auto. Dus. Haal mijn auto terug, op zich. Zitten wij moeilijk te doen? Missie geslaagd. Ja, misschien moesten we zo lang moeilijk doen daar, totdat die auto daar kwam. Maar kunnen we die motor niet nu een beetje bijwerken dan? Ja, dan moeten we even kijken of dat kan, maar volgens mij kan dat niet. Nee, dat kan. We kunnen wel die auto opknappen met een blowtorch. Ja, misschien Dat die weer ook netjes de motor wordt. dan. Als dat Misschien hele de lampje motor ook. uitgaat. Ja, als iemand eventjes van jullie twee kijkt, achterin, op de telefoon. Ja, met twee wielschermen kan. Maar dan gaat wel mijn spel uit. Tenminste, Oh nee, maar ik bedoel gewoon op de telefoon opzoeken. Maar ik heb die livestream draaien. Ja, geld is Fixing. belangrijk, jongens. Fixing mode, engine. Oh, Als we met z'n 3 of 4 kijken op zo'n livestream, verdient dat nog een beetje geld dan? weet ik niet, ik weet het echt niet zeker. Oh. En dat weet eigenlijk Niels beter toch? Ik Want weet wel, Sparta die, zit toch op die... Gebruiken gasbrander. Nee, maar dat is TikTok. Gebruiken om de motor op te gasbrander. knappen? Ja. Oh, nice. En nou, Nou, we links- hebben een blowtorch links of als het goed rechts? is. Ja, Nee, open hier the hood. rechtdoor. Daar zit de kerk al. Er staat open the hood, hold the blowtorch in your hand and left click to repair. You also need a Rustig, spark hè? plug, radiator and battery to make the car Kijk die operation. Daniel Bank. Wat is waar? Kalm! Bougies en radiatoren niet. Nee, dit is ook de laatste radiateur die we hebben. Dus we moeten wel weer een nieuwe meenemen. Ja, die zijn niet zo schaars, toch? Nee, dat valt wel mee. Maar voorkom motorschade door Links niet in het erin, rode ja. toerengebied te rijden. Ja. En dan moeten we even hier in het dorp, ja, dat ding Maar moet de er wel- motor kunnen we dus opknappen met een blowtorch. Ja, Ja. toch wel. Dus. Ik dacht dat dat niet kon. Die. En Oké. als Hoe gaan we denk ik nou stoppen? ruwt is niet, zeg maar. Stoppen? Hier in, Stop. we hebben Oh, oh. een, we hebben een Stop. Hij kan niet van uit. in natuurlijk. Oh, hij kan er natuurlijk in. Ja. Ja, daar hadden we het voor gemaakt. Oh, wat ziek hé. Dit is onze garage. Fucking goed man. En die gasten zijn wel eens bij ons geweest hè, met deze auto. Oh Frans, ik denk dat jij even eruit moet. Ja, ik moet eruit, ja. Oh wacht, ik doe hem open. Ja, dat kan niet zo. Oh, je kan zelf. Mooi. We missen kan wel een wel. achterklep. Hè, Frans? Dat kan jij wel, hè? Ik ga ook wel uit. Die achterkleppen die kunnen we pakken bij de Northwest Airfield. Oh, sorry. Hoppa! Wat goed. Lekker We hoor. have a car. We Hey. have a car. Ik ga even die blowtorch binnenpakken. Ja, dat vind ik ziek man. Hé, er is Open iemand the hier binnen geweest. Dat kan niet. De deur stond open. Dat de laatste die weg is gaan niet dicht gedaan. Eén Oh. deurtje stond open.
Lotus ligt gewoon binnen, even buiten. Wat zei je? Lotus ligt gewoon Ja, buiten. oké, en die zit maar ik er- moet even die gascanners pakken. Die zit ook wel bij. Zit er ook al bij? Ja. Oh, nou De ja. reservewiel zit erbij. Hoppa. Nou, Ja. die gasoline hierin. Zie je dat? Reservewiel. Zo, we hebben even voor 300 plaatsen nog extra in die jaren. Maar deze is wel In de fijn, la. want in de la. deze kan je ook afrollen rijden. Dus kan je heel niet elke keer via de weg. Waar is de blowtorch? Hier in de ding hier zo. Oh. Nice. Dan kijk ik even of die tekentje weggaat, ja? Blowtorch. De hood repair. Ja, ik denk dat je aan deze kant moet staan, aan de andere kant. Hood repair, ja, daar kan ik net niet bij. Moet ik Kun je Moet wel wel anders verliezen vliegen? plaats. even naar buiten rijden? Wacht. Ik doe de deel ook. Die gasten gaan helemaal ziek worden, jongen, als ze inloggen. Ik hoop het voor ze. Doen die lampen het wel? Ja, die hebben standaard eruit, toch? Anders zien ze ons Ja, rijden. leuk. Ja, ze doen het ook nog. Zeker. Mooi. Alright. Ja, misschien kan je er zo beter bij pikken. Ja. Engine repair. Hold. Nou. Oh, Stieke. hoppa. Oh. Ja. Ja, groen. Oh. Repair. Wood. Nog niet rijden, hè? Even wachten. Ja, is goed. Kijk dat vlammetje gaan, ik zie hem hier doorheen. Vet? Oh, hij wordt ook gelijk mooier. Maar nog een wapen monteren op het dak. In deze deur hier bij Adel. Ja, maar dat gaat niet. De deuren lukken niet. Oh. Jawel. Bij die andere lukte dat wel. Oh, deze is rood misschien. Nee, die deur is zelfs groen. Maar Ja, dit is gewoon dan een hoort verkeerde die- kleur. Doe maar even Dit is de de witte kleur. motorkap dicht alsjeblieft. Wie Oh. gaat er zo meteen met mij looten bij Northwest Airfield? Want er staan een hoop lada's. Kunnen we onderdelen Ja. pakken? Ja, met de We auto kunnen er zo erheen, zeker heen gaan. Ja, we kunnen ook Nee, met de auto zo ja. meteen heen. dan kan je beter met Dan de kun je alles- auto, want dan kun je kan je die alles achterin onderdelen pikken, meenemen. Kun je de motorkap even open doen? Van, mag ik nog even die waterkanister voor jou? Oh, dit is vet. Thank Ja, you. ik zag in één keer zo'n intacte auto zijn. Ik dacht, wacht even. Ik zag een auto die het gaan doen. Ik zag hem ook Lamp- staan, maar ik lampen zat branden net niet nog. in de hoek dat ik hem kon zien of die rijbaar was. Lampen ik branden ik nog. zag ook. Lampen vier branden wielen, nog? dus. Nee, dat kan niet, want ik heb... Achter. Nee, dat lijkt zo. Dat was bij die andere ook zo. Ja, maar Oh. even slecht nieuws. Oh, nu, zo. Nu is die uit. Rechts nu. Even kijken. Toch? Frans? Bran, kan je Ja. nog eens opzoeken online of je een sparkplug kan maken? Nee, dat kan je niet maken. Nee, nee, Dan nee. moeten we die gaan zoeken, want deze is damaged. Ja, dat is En we, nog goed. en we hebben er geen één meer. Nou, laten we gaan. Wacht even. Ja, ga ik even spring er checken. achterin. Als jij eens even eruit komt, dan doe ik het even. Adjust the seat. Dan ga ik weer achterin zitten. Oh, zo vet, joh. Zo, ik zit er lekker. Dit is weer leuk, hè? Nou is het helemaal anders goed. Oh, wacht even. Ja, We hebben hier rijdt nog vast eruit. pristine radiator. Hoe is de Oh. batterij die erin zit? Kan iemand even checken wat die batterij Ik is? kan niet meer op tab drukken. Geen idee man. Wie staat hier buiten? Fran. Oh, dat is Fran. Oh, schok je ook niet? Hier, zelfs de benzinemeter geeft hij vol aan in de auto. Ja, ik had net even bijgetankt, maar hij was al bijna vol. Nee, maar dat je het De hier in batterij auto is ziet. 75%, zeg maar. Oké, top. Oh, dan nee, want moeten niet we dat we ook daar- doen als we een battery charger vinden. Dat is handig.
Battery charger, ja. Ja, maar we hebben hier nog 1, 2, 3 Kan je goede accu's. Kan je accu's opladen. Ah. Kom eraan, een moment. Ik ben heel even aan het zoeken naar een Momento. Packie. Een sparkplug. Oh, ga niet in vrij gassen. Nee. Hij moet gelijk het lot weer tarten, hè? Wat voor ding zo meteen bij ons 4 erin, alle 4 dood. Ja, Alsnog. je bent wel heel kwetsbaar in een auto. Maar als je voorbij rijdt, ja, je hoeft maar gewoon te sprayen. Ja, oh ja, maar nu zijn we drive-by, hè? Vergeet dat niet. Doet We hij kunnen dat? uit de auto schieten, ja. Dat is Nee. een Nee, ik update kan het geweest. niet. Nee, ik kan niet schieten eruit. Hè. Doe eens. Ja, ik kan dat doen. Vanuit de bestuurders of Serieus? bijrijdersvriend. Ja. Kom, Ja. wat wacht je op? Dus de nieuwe. Ja, wacht even. Ik ben heel even aan het zoeken. Ja, maar wat zoek je? We gaan dingen, Ja, we ja, gaan dingen schiet doen. op. Ja, we gaan al, Daniel. Nee, Ja, we gaan hebben al een door. sparkplug, maar de vorige keer deed hij het ook niet meer. Wanneer dan? Bij Maar zo ver Oh hoeft nee, het daar niet, hè. waren jullie niet eens bij, of wel? Als in het water gevallen, toch? Wacht even. Hij duurt allemaal te lang, Daan. Kom. Ja, wij zien rij jou maar. straks wel. Hey, kom. Ja, moet- is goed, tot zo. Hey, Dat maakt mij niks, ja, dat weet je. Ik schiet jullie gewoon hier vanuit die toren kapot. ik wist het. De eerste band lek. Ja. Even kijken, close. Als ik de deuren wel even een keer goed sluiten hier. Deze is echt kloten. Hey, oh ja, wacht even. Ik heb hier die waterdingen. Die ga ik niet meenemen natuurlijk, hè. Ik vind een koffer. Ah. Niet. Die kan je in de kofferbak doen. Oh ja. Renske. Oh nee, Huh? Oh nee, je hebt Daniel. Heb ik net weggelegd trouwens, ja. Goed dat je het zegt. Zit inductie, jongen, niet uit. Hè. Moeten we wel even tanken? Nee, is helemaal vol weer. Daarna had het net Oh. vol gegooid. En dan met die energieprijzen stel ik zeer op prijs. Ja. Gooi je Ja. gewoon even vol, hè? Even kijken, als het goed is moet... Oh, stop eens Aero. Even eruit. Wil je pistool pakken? Pistool pakken. Close. Oh. Get in. Nee, die pistool gaat eruit. Hoe kan dat nou? Ga dan nou. Hoe doe je dat dan? Maar is dat al, is die update al geïmplementeerd? Ja, dat gaf hij wel aan op Northbound. Drive-by shooting. Ja, toch. Wie had dat gedaan? Een auto. Even kijken, waar gaan we heen? Die Waar heeft zijn gewoon we? over het gas heen, dat kan met deze. Ja, dat weet ik. Alleen het is lastig om daar door die poortje heen te komen, toch? Je kunt er gewoon, Maar als je hier naar links gaat, Ja. hier naar links. Deze is best mogelijk uit rechts, moet je rechts pakken. Nee, niet door het gras, jongen. Dit is een off-road, die kan Ik heb geen tire repair kit bij me. Hè. Nee, hoor, dan Heeft iemand die bij zich? Tire repair kit. die Nee. hebben we wel. Die liggen boven in die gele wat is het? Ja. Ja, anders rennen we wel. Oh, hij rijdt gelijk weer naar de kant. Dat is wat. Oh. Nou zeg, rij gewoon over de weg heen. Ja, dat wilde ik doen. Oh, overrood, jongen. Eigenlijk Ja, jouw terug, schuld. verder terug. Kijk, hier is allemaal hekken, joh. Oh. We zijn ook ingekomen, kunnen er ook uit. Even terug naar het stadje, rechts. Nee, hier daar. Ja, joh. Oh, dat heb ik niet gezien. Nee, dat merkte ik. Gelijk een whiplash opgelopen hier. Ja, ik kan wel even, ik ga wel bij jou even een schaarsneem dienen hoor. Dit is niet lukt. Oké, we zijn er weer. Hoppa. Als we zo meteen op Noordwest komen, dan moet je naar die grote landingsbaan en dan naar links. Oh, jammer dat ik geen radio heb.
auto. Ja, dan moeten we zo'n megafoon maar- meenemen. ja, maar Overal dan waar we wel- aankomen Maar rijden. dan wel dat je ook gewoon uit de auto hangt of zo, weet ik het. En op de voice chat kom je langs rijden bij zo'n fucking zwaar beveiligd kamp, weet je wel. En laatst kwam er eentje bij ons aanrijden met de megafoon in de hand. En politiegeluiden. En dat bleef gewoon een half uur doorgaan, jongen. Helemaal gek ervan. Dat is toch komisch, jongen. Dat is Dus mooi. links, hè, Pik? Ja, zometeen. Even wachten. Iets verder doorrijden nog. En hier naar links. Ja, deze kan je al nemen. Ja. En dan ga je de landingsbaan op. Naar de Rex. Zeg maar even En dan afstand. even- Ga ik hier wel even, ik ga hier wel wat doen. Ja, Als je natuurlijk achterin fucking kut, maar niet uit. nou, laat me er ook maar uit. Ja, dan ga je met Ella wel. Ja, dat is goed. Kijk, de gasten zijn helemaal ziek dat wij die laden hebben, jongen. Dat is er wel open hier, man. Errol, naar die grote landingsbaan doorrijden, rechtdoor. Moet je een stukje door het gras heen. Ah, trouwens, je kan hier ook naar links. Hier naar links, ja. Moet je even kijken, iets verder. Moet je zo meteen naar rechts. Kijk, hier weer, dat nog nooit. Zijn die vliegtuigen gedaan. Oh, jawel. Oh, Ja? oh, hier naar rechts. Door het gas heen, ja. Rechtdoor daarheen, ja. Juist het. En dan een beetje naar rechts. En dan naar links op de dingen hier, ja. Ik ben weer zo blij, hè. Einde van de strip moeten we naar rechts. Vliegtuigen staan ook op. Ja, lopen hun zo meteen langs. Oh, zij komen daarheen of zo. Ja, ja. Hier naar rechts. Of daar langs kan ook, ja. Ik dat niet op. Hunter jacket, denk ik. Ja. Wij gaan even die auto opknappen, Pik. Field jacket, ja. Wat ga je doen? De auto opknappen? Ja, opknappen. Wat Waarom zei met je die dan? even Waar niet dan? snel? Ja, ja, ja. We gaan hier zo meteen naar rechts. Is dat voor auto op te knappen dan? Ja, nee, daar liggen heel vaak deze spullen. ladaatjes met een hoed en een... Zie je dat? Daar staan al die auto's. Zetten we de auto even ergens op. Ik weet niet of hier een ladaatje nu staat. Oh, hier, heel veel. En zie je daar een lada volgens mij? Kerel. Oh! Vaak zei je, oh, zeg, is dat niet heel goed. Oh, die komen allemaal op mij af hier. Oh, hij zit mij gewoon te slaan. Hij zit gewoon in die auto. What the fuck? Zit er één in de auto? Oh, er komt er nog één aan. Hij zat in de auto, die zombie. Oh, er komt er nog één aan. Nog Ga één. op een Zet de auto auto maar staan. even uit, Pik. Zet de Ga auto op de maar uit. auto staan. Ja, maar ze moeten toch dood. En als we Ja, hier dan gaan kan je- schieten, dan kan je weten ze dat wij Kan je ook vanaf de auto doen. hier zijn. Waar is hij nou? Daar. Kans, hè, stil. Ja, Midden in het open. nou ga ik Je loopt lopen. nu weer, hè? Oké, ja, top. Ja. Dan weet je het wel. Hoppa. Open. Oh, deze kan ik niet pakken. Wat een ellende. Hier stond er volgens mij nog één. Ja.
Oh, ik moet even naar de wc, jongens. Open? Nee, die kan ik niet pakken. Erin. Close. Ah, Ah, jammer, hier kunnen we weer net niet... Had jij zo'n... Oh, hier staat er nog één. Daar nog, pistool? Ja. Niet meer. Die wil ik graag weer. Ik heb hier kogels voor daarvoor. Oh, hier een left door. Ja, maar die pakt hij niet. Ja, dan moet je die mes uit de handen halen. En deze dan, hop. Ik heb het mes in de hand. Ja. Ah, maar we hebben deuren, of niet? We hebben deur, ja. Ja. Dan laat die flikker ik maar weer neer. Dat is een groene auto hebben we. We hebben een kofferbak nodig. Waar liggen nog meer auto's? Even denken. Ik weet dat we deze niet af kunnen trekken, hè? Nee, dat gaat echt niet. Ah, die vinden we ook nog wel. Even kijken, hoeveel... Kerel, deze heeft ook 300 plekken, die Lada. Wel minder dan die andere. Die andere had 500, of niet? Of was dat ook 300? Dat is altijd 300 volgens mij. Oh, hier. Oh. Ik heb hier nog een tactical helmet. Heb iemand dat nodig? Nee. Zappers 10. Ja, maar daar kan je niks aan vastmaken. Ja, jawel, Ja. juist wel. Wat dan? Ja. Oh nee, ik ben in de war met een field, of hoe noem je dat? Nee, dat is een tactical helmet. Ja, ik heb er Die kun je alles opzetten. Ja, ik heb er Wat ook al kan je een, dus daar- ik heb wat niet kan je nodig. daar opzetten? Alleen een NBC, toch? Of ook nog een Flashlight zaklamp? kan, Ik flashlight denk kan erop. night Ja, vision. een zaklamp en night vision kan erop, allebei. Zaklamp en night Oh, vision. ja, die wil ik wel. Ja, die wil ik wel. ik ga wel weer de toren in. Wat kan je er allemaal op zetten? Een zaklamp aan de zijkant. Dat Ja? kan je ook. En een night vision. Oh, oké. Ik heb Ik alleen dacht met smoker night ineens vision. deze. Gaan we even zoeken nog naar een... Ja, jullie zijn op Noordwest weg en even naar auto-onderdelen zoeken, ja? Goed. Oh, rustig. Nee, hier staat er geen één. Daar ook niet. Maar we kunnen wel naar een stadje toe rijden waar je wil. Hier zit Fireboy. Ja, Fireboy. Daar staan heel veel auto's toch? Gewoon overal. Ja, laat het daar. Dat is Of deze. Fireboy. Dat is deze. Daar stond toen ook die... hoe noem je dat? Is dat deze? Nee, je moet links. We stoppen rechtdoor, hè? Ja. Dat is ook waar we die Olga hadden gevonden. Olga, Olga. waar ben je? Oh, huh? Oh, Dat is jongen. Gaan we weer. Die gasten zijn Zo ziek, blij jongen. voor dit spel, hè. Ja. tactical vest. Maar wat we nu eigenlijk moeten doen, Erdal, is met z'n allen die gaspakken meenemen. Naar de kust rijden, een boot zoeken. En dan naar die oil rig gaan. En daar ligt een ranch. Om een sleutel te maken voor deze auto. Kunnen ze hem ook niet zomaar meer stelen. Ja, die hebben wel ergens anders gestopt. Alleen Nee, alleen daar nog maar. links, Oh, rechts. stop, rechts. Zo hard rijden. Ik zit helemaal... Ja, ik zit weer niet op te letten. Oil. Hij heeft zelfs het Oil. level, zie je dat? Oh ja. Ja, hij mag Doe niet in dit het ook rood. nog, of niet? Ja, zeker. Ik ga even opletten dat je niet te ver aan het rood komt, jong. Nou, Oh, maar we kunnen hem gewoon opknappen. we gaan ons die rode er even bij halen dan. Verdorie. Hadden we nog maar geweten bij de Olga. Want die was toen ook geel. Die, Oh, rustig. die Echo in de auto rijden. 144, 150. Gingen ze keihard rijden met z'n 4 in de auto. Oh. Tot de livestream. Even kijken, zag daar nou een box op Niels? Nee, matches. Ik zie de auto staan. Zijn jullie in Viber? Ja. Zo Walking Hier stond- Dead tafereel, hè, dit.
Hier links hadden we die Olga gepakt. Ja, dat is leuk man. Daar zie je geen auto. Is het een golfje? Heel dik asfalt dan. Oh, dik asfalt wel. Kunnen we niks op doen in een visor. Je doet even die Hier. jerrycan volgen voor je als het klopt. Nee, die heb ik niet meer bij me. Oh, hij er niet bij niet. Nee, maar dat maakt niet uit. Hey, en Bij ons zitten morgen- dingen toch? Oh ja, dat is Ik heb hier een morphine auto injector, hoe doet dat? Ja, dat weet ik niet. Dat als je... Ja, Heb je al, zullen wij die gewoon even verder zoeken? Heb We iedereen zijn al nog wel bezig. de bloedwaarde? Heeft iedereen die? Ja, amen. B+. En die bij jou nieuws? O+. We moeten alleen even bloedbags maken, denk ik. O+, ja, die heb ik. Bloodbags. Die heb ik hier volgens mij. Kijk uit, bocht naar rechts. Hele Ja, harde. die heb ik. Hij is zuinig op de Wat wagen. kun je met die morphine dingen dan? Ik heb ook een medical thermometer, had je dat dan? Nee. Ja, ik weet niet of jij zo'n ding in je reet wil doen, maar Ik hou een niet beetje van, eng. maar... Buttplug is lekkerder. Ja, Ja. ik weet niet. Nou, ik kan je vertellen. Dat blokje is niet zo fijn, lijkt mij. De krampen die ik heb, als dat met een buttplug ook gebeurt, dan raad ik het je niet aan. Tjoh. Ik moet zeggen, ik heb nog 2 keer glas zonder pijn. Dus ik hoop dat die Oh. op 6e wedstrijd ligt. Ja, ik hoop het. Wat kun je met die... Zevende, hè? Nee, de 8e. Ik heb, Oh, de 8e. Oké. Op 6, hè? Ja, ja, van die perforatie wat er was, zijn 2 abscessen Oh. in de buikholte, weet je wel. Oh ja. even kijken. Ja, ik heb eten bij me. Leuk, maar ja, Wat kun je in hemelsnaam met die injectoren, die morphine auto injecten? morfine is dat. Oh, Als je pijn Wat? hebt, Oké. kan je injecteren. Je hebt ook gele van die. als je Ja, bijvoorbeeld je dat- been gebroken hebt. Ja, bijvoorbeeld je been breken, dan doe je morfine spuiten. Maar als jij extra energie wil, dan doe je die gele. Ja, dat is die... Efedrine of zo. ja, die heb ja, die ja. Ja, die Daar zijn heb ik ook goed. 2 van. Ja, die zijn echt goed. Dan ga je, hoe noem je dat? Ritten. Stamina, die blijft heel lang vol. Nou ja. Heel lang. Hier, daar staat hier er een. staat er een. Oh. Oh, rij eerst even die dingen plat, ja. Oh nee, dit is er denk ik ook geen één. Ik stap even uit, ja. Oh, pas op. Nee. Rick. Kijk, ze kunnen zo de auto in lijkt wel. Ja, dat kan niet. Nee, die hoed die stond open, dus die kan je niet pakken. Ah, zo. Kijk, oh, Chicane, chicane. hier, aanhangen. Doe hem eraan hangen. Ja. 80.000 sloten. Hé, maar jullie pikken straks wel weer op mag kopen, hè? Nee. Teruglopen. Nee, Ik klein ben echt- stukje ik kan ben je echt toch aan- teruglopen, joh. Nee, ik ben echt geluid teringplikken, dat doe ik niet. Ik hou een auto. Wij zijn helemaal naar de kust aan het rijden, naar het gasveld. Die zelf? Ja, we moeten een ranch in te vinden. Range? Ja, zullen we Nee, een wij komen zo ophalen? dit door. Ja, ja. We rijden even hier daar rechtdoor, dat stadje hier. En dan draaien we om. Je kunt er even bezig gaan, hè? Ik hoef die nu op te halen. Ik ben lang niet klaar. Oh, wat zul je dan? Maar als je me straks maar ophalen, want ik wil zo ook naar bed. Of zo meteen, straks. Ja, dan slaap je naar Hij wil binnen. alweer naar buiten. Dan slaap ik gewoon hier zo op het Kijk, stretchje. zo is Dat het voordeel is, als je wakker wordt dan weer, dan ben je al op de goede plek. Hè, om te Ga ik lukken. gewoon direct doorlooten. Ja. Bij ons in het stadje staat Hier, geen daar. lada, hè? Daar je erin. Er zit een kofferbak zit dicht. Oh, dit zou er wel één kunnen zijn, Pik. Oh, Een 4x4 hè, is het. nee, open. Ah, verdampt Sorry. nog maar. Kan ik niks meenemen? Nee. Kijk eens bij Get de in. koplampen dan, hè.
Klootzak. Komen ze allemaal hierheen lopen. Hé, ga erin. Kom al de zombies weer om mij af. Oh, stop! Stop, Wat stop, doe jij stop! nou? Zat je er niet in? Nee, Hier, daar staat pak nog je weer uit. Dat is de goeie. En de kleur ook. Goeie deuren. Ja. Come on. Ja. Ja, ja, ja. Yes! Hop, hop. We We hebben een kofferbak. En ook nog in de juiste kleur ook. Oh. Hop, hij monteert hem zo erop. We moeten kijken wat hij monteert. Oh, Hoppa. kijk. Ah, Zonder dat doet hij sleutel even, hè? niks, hè? Close, even kijken. Niet te hebberig worden daar. Deze Waar ben deur is jij, vet. Niels? Ik ben bij een vliegtuig die gerepareerd wordt of zo, weet ik veel. Bij wat? Oh, Bij een vliegtuig. vliegtuig die gerepareerd wordt. Maar als je op de Nee, map kijkt, dat waar niet nou. ben je dan? Links, rechts, midden? Ik ben in het midden een beetje. Van het vliegveld, van de landingsbaan, Ja. zeg maar. Ja. We moeten pak alleen je nog een de- linkerdeur, Pik. Want dan Pak je hebben we de dan- juiste kleur. Pak je dan de linkerkant of de rechterkant? Ik pak de linkerkant wel. Zo is het wel makkelijk looten met de wagen. Ja, hè? Even kijken, waar zijn we nou? Kerel, we zijn helemaal... Och, helemaal daar naar boven gek. We Oh, zijn we zijn hier richting weer. Tessie. Oh, hier kunnen we wel kijken of we lokken kunnen vinden. Oké. Nu we hier toch zijn. Ja, Oh, Wat kijk gaan we al die doen? Zombies. pak de wapen. Ja, we moeten hier langs kunnen. Dat kan zo niet. Nee, maar kunnen we niet eventjes kijken of we hier lokkers kunnen vinden? Vorige keer hadden we hier allemaal lokkers. Moeten we eruit, toch? Ja, Neem de sparkplug mee. ja. Ik schiet ze wel. Sparkplug. Kan bij me. Netjes. Ik laat de hoed openstaan. Oh. Hatch. Nee, hier niet. Signal pistol. Nee, hier ook niet. Kerel. Mijn laatste kogel was dat. Die was gewoon een bam door de kop. Ja, daar had die Niels even goed gevonden, hè, die wagen. Oh, kut. Dat is een mazzeltje, denk ik. Vriendin nog Goed, steeds live, Niels. Nee, Nee. Errol is Nee, live. als het goed niet. Nee toch? Gaan ze iedere dag live? Ja. Ja, Oh. denk ik wel. Oh. Ik kijk als een live is, ik heb geen idee als een live is. Voor mij is hem afgesloten. Oh, wat is dit? Oh, een M16A2. Holy shit. NBC hood. Ja, die heb ik, de EMBC, die hebben we een hele pak heb ik naar binnen Ja, we hebben gesleept. echt zoveel. Dus daar kunnen we ook nog eens even gaan kijken. Oh, hier zitten de dingen in. Ik moet even... Oh, mijn wapen is vastgelopen, dat is het. Dat is badly damage. Ja. Nou, kom op. Pouches. Oh, badly damage, daar moet ik eigenlijk niet meer mee schieten. Nee, dat zou ik niet doen, nee. Dus kans dat je hem met de kleren... Oh ja, allemaal hout. Nee, Ja, dat had ik net gezien, ja. die kunnen we ook meenemen, hè. In de auto.
Ik denk dat ze hier al geloot hebben. Ja, ik denk dat ik zie het wel uit, ja. Errol, hier is niks meer. Oh, er is nog eentje. Hier, een weapon cleaner. Ja, maar we hebben die solvent nodig. Solar panel kit pick. Oh, Eindelijk. yes, die moeten we hebben. Ja, die neem ik mee. Solar had een, panel. Ja. Kom maar, ik ga terug naar de auto. En dan moet je ook nog zo'n aggregaat hebben, of niet? Nee, ja, misschien wel ja. Maar dat maakt niet uit, dat vinden we wel. Die kom ik vaker tegen. Leg ze in de auto neer. Ik heb ook een dingen gevonden. Een Victorian sofa table wood kit. Nice. Ik weet niet wat het is, maar het is een kit. Hoe heette dat? En? Wacht even hoor. Een Victorian sofa. Kom jij hierheen lopen of niet? Ja. Oh, ik wou net zeggen, ik schrok me dood, joh. Hé, waarom gaat hij niet dicht? Moet hem nog even in de olie. Ja. Gelijk goede loot. Heerlijk. Hop. I want to be ninja. I want to be ninja. I chop up everything. Waar gaan we nou heen? Ja, we gaan hun ophalen, dan gaan we terug naar de basis. Oh, restart 3 menu. Oh, dan mag je niet in de auto zitten, toch? Of wel? Nee, dan moet je hem stilzetten. Dan moet je stilstaan. Ja, rij je maar eventjes in een weiland of zo. Vorige keer werd ik ook uit die auto gegooid. Ah. 65 km per uur. It's Friday night. Weet je wat ik ga doen? Ik ga nog 3 wanden bouwen. Een extra deur. Zodat ze die auto helemaal moeilijk kunnen stelen. Moet je 2 kotelok door. Ja. Maar hadden we dan geen planken mee moeten nemen? Ja, eigenlijk wel hè? Maar één zaag bij. Sorry. Even kijken. Nee, ik heb alleen die andere. Maar we weten dat ze daar dat liggen. kan ook daarmee. Met een hacksaw? Ja. Maar heb ik die nog bij me? Die heb ik volgens mij net teruggelegd, dat weet ik niet. Nee, die heb ik niet meer bij me volgens mij. Ja, misschien eentje. Waar ben jij, Niels? Moeten we even kijken? Ik ben nu helemaal... In de hangar? Oh, jij kan dat nee, zo ik niet ben zien. helemaal links nu. Nee, Links onderin. Zie je een paar wacht van die even, stap ik even uit. Links onderin? Ja, van de Noordwest Airfield. Oké, ik zit helemaal rechtsboven. Ja, ik heb wel een, Top. Dat is goed hè. een hacksaw bij me. Zeg maar, zullen we... Oh, Oh, ja, stap ik nee, net in mooi. die auto. Ja, dat is goed. Sta in ieder geval stil, weet je. Ja, Maar ik was het alweer vergeten. Ja, Oh, dat weer- zie ik ook in de livestream waarschijnlijk wat er gebeurt. Ik stap nu uit. Kijk ik, wil ik instappen? Oh, ik ben wel ingestapt. Boom. Nice. Mooi man, die auto. Als de kinderen blij mee.